zien dat hij heel goed klimmen kan. Maar hij had net het geluk mee dat de Poolse rug oergeet. Dus Piersma begint echt met een wierdpak. Ja. Dan hebben we toch al een neusje wiersprongen te pakken. Ja, zeker. Maar ik denk dat deze man, want door Nims Rutger en terecht, maar Rutger, Fijke Stellingwerf, Bouke de Jong, Age Hulder en Arne Galema. Dat zijn eigenlijk de meesten die het liepen om dat achterste plakje. Hè? Want Rucht jouwt op het NK. En Arne Galema heeft dan op dit stuit de beste papieren. Maar ik en Rutger weet dat ik een 18 heel en jongetje metersprong maatje. Dat doet wel heel goede zaken. Dus die had dat nog lang niet op joh natuurlijk, om een NK mee te maken. Nee, de breedte is behoorlijk sterker man. Na die skifting naar het eerste PD-moment. En dat betekent eigenlijk dat we wedstrijdjes in een wedstrijd hebben. Want er zijn allerlei soorten competitie. Voor de leiderstrui, maar ook om verplaatsing voor het NK, voor het FK. Ja. En het kan per wedstrijd verhoren. Ja, we beginnen nou echt vorm te krijgen. Hè? Ik bedoel nog 3 wedstrijden voor het FK. Dus ja, je moet er nou staan. Ze staan er gewoon. Wat kan Wisse Broekstra hier? De man met de brust teen. Nou, die kan in elk geval bij zijn eerste sprong oer het baltje heen. Dat baltje leidt op hichte van 1586 op naam van Wisse Steensma. En dus neemt Wisse Broekstra eerst de leiding oer in de groep jongens. Die zal zijn eerste sprong maken. En hier gaan we kijken naar Hanneke Wester. Maar Hanneke Wester gaat te vlug oer. Krijgt dus geen tijd om te klimmen. Om het zo maar even te noemen. En die sluit voorlopig gewoon in de middenmoot bij de famkes. Ja, de afstand van Inger Haastra weer naar 3 meter 49. Wel even goed te vermelden. Del uit nou dus ik dat baltje op. Als indicatie voor de famkes werd ze hinnemutten. Grietje Veldman is daar de volgende. Bij de overgangsklasse gaan we kijken wat Jesper Demmer in zijn eerste sprong van gaat maken. En op de eerste batter staat Jesper Demmer klaar. Ja, die namen die staat ik. Mijn scanner letters op de wedstrijdlist. En dat betekent dat hij vliegen hier Fries kampioen weer, namelijk bij de junioren. Ja. En nou dus voor het eerst in de senioren actief is. In die oorlogsklasse. Hij zit wel bij de beste 16 voorlopig, maar die top 8. Nou, daar moet er nog wel wat voor Del zetten. Ja. Naar de eerste klasse. Nee, dat wordt een hele tour. Eerst kijken we naar Jesper Demmer. Aanloop is goed, komt wat laag in de stok. De stok staat denk ik ook gewoon te dichtbij. Kan hem straks. Nou, in elk geval de tweede man op die batter die het droeg aan de andere kant komt. Volkert Velstra wie de eerste met 13,79. Daarna Traje Wiertsprong. En nou dus Jesper Demmer. Vlak achter hem. Altijd belangrijk om in die top 16 te blijven. Chris Geerdink van Burgum, die gaat ik kopkonder. Volgend seizoen. Kijk, een jongen die het begin het seizoen nog in de tweede klasse liepte. En hier dan ook een promovendus Grietje Veldman van Samar. Grietje Veldman. Coach toch Bart Helmholtz bij Burgum. Zij had ook al een paar keer haar persoonlijk record onscherpen. Dit seizoen gesprongen. En dan is het mooi dat hij 13 En leert hier ook weer mooi naar de middenmoot in die famkesgroep. Precies, persoonlijk record van 12,72 op dit moment. Nou, je Hugo Sasprong, daar ken ik zo nog eens een meter bij. Hè? Het had even wat kalmer oorgiet. Jesper Demmer zet de verste sprong daar tot nu toe neer bij de overgangsklasse. Klaske Nauta op de batten. Ja, dat wie natuurlijk jarenlang een van de toppers bij de vrouwen. Zij leert net meer zelf actief mee, had te volle last van de reg en orenklachten, maar is nog heel actief als trainster bij Drills. Coach, ze speakert ook, hè? Ze is een commentator bij wedstrijden. Ja, dat is hartstikke leuk. Van alle markten thuis. Dus gelukkig is ze net verlend voor de sport, alleen nog haar eigen actieve carrière, zei ze, dat maakt net meer wollen. 14,56 meter. Zij had nog altijd als een van de weinige vrouwen ooit Nederlands kampioen geweest met een sprong oer de 16 meter. Zeker. Nog altijd haar persoonlijk record. Maar dat is al een paar in. Ja. Nee, maar de Nautas die weet altijd wel wanneer ze presteren moeten. Dat doen ze geweldig. Goed gesprongen met verre kampioens. Nou, we zitten in een ritme dat er heel die treien stokken tegelijk kleerst in het wetter. Ja, moeilijk kiezen. Ook weer mogelijk. Ik hier even aan dat ze het wat meer afwisselen, dat ze om beurten letten. Dat is even zien. Er wordt namelijk eens jongen, ik denk dat de dame Iris Wiebinga
Dus, Nee, de eerste score gaat als eerste. levert het verre sprong Fijke Stellingwerf. Fijke Stellingwerf, die dit seizoen toch Nee, twee te keer leger een in. verre sprong afleverde. En Hier dat komt betekent Iris. dat Iris Wiebinga erin komt. naar de andere kant gaat echt wat te vlug. Voor Iris Wiebinga En dat brengt dus bij de middelste batter bij IJsjan Jongsma. niet helemaal te pakken had. En die zit aardig in de stok. En die dan, nou, die komt in de buurt van die Line. Een stuk beter. En die Line leidt bij die middelste batter op 15 meter. Nou, het is wat minder. Maar het is ook een lekker bad. Maar voorlopig meldt hij hem, denk ik, in de top 3. Wisse Broekstra daar, de vierste nota, 16 meter 16. Wietse Steensma, tweede met 15,86. En ik denk dat IJsjan Jongsma hier het tweede plakje voorlopig arresteert. Iris Wiebinga komt dus. Wat bij de Famkes was juist, Frederik, is dat ze alweer in tegenstelling tot de overgangsklasse een keurige droefsprong maakt. Ja, Ze bent dan net alweer even 4, maar 64. daar kerst wel mooi, die kerst, ja, mooi verder om zo maar te zeggen. Om het een beetje rustig op te bouwen. Ja, alleen nog Berber de Vries die gang te wetter. Ja. Bij de meisjes topklasse met En Pietrix Westra die sluit de regen eerst. Zoals we al zeiden, Pietrix Westra staat 2. En dat is een dame die hier alles eerder de titel pakte. Ook Hanneke Wester. Dat ik me net verzin. Top 3. En, In de vorige wedstrijd van Grip Sjerk. Dus, flinke afstand moeten springen. Bij de, Bij de Famkes. Te kunnen nemen van Inger Haanstra. Wilst op de Wel een middelste mooie wedstrijd batten te winnen hier met 14:56. het touw van de pols aan is en daar wat mensen dat telt dan niet mee. ontwrakseling binnen om die carbonpols weer naar de andere kant te krijgen. Uiteindelijk gaat het natuurlijk Richten om wij het winnen u van op wedstrijden. Pietrix Westra. hij is helemaal gelijk, Frederik. Vorige keer de vierste met 4,56. Dus Ook, keurige sprong. verkeerd. Die had sowieso goede herinneringen aan Grip Sjerk, want ze was als Famke van Senior ook al als Nederlands kampioen. Sure. Toen mocht ik haar eens voor de camera gaan. Nou, ze is inmiddels 2 koppen groter als toen. Ja, precies. Woensdag in het Heidenskip. En kwam toen dus dan Mooie, rustig En hoor. dit liep het goed, hè? Dit ziet er heel goed uit. En dit wordt een monstersprong hier bij de Famke. Zoon. Want die Line leidt echt op 13 meter. Nou, daar is een roem een meter omheen, hè? Dus Ja, keurig. het leidt hij je wel, Ja, denk ik. en ze gaat nog heel scheef, hè. Echt nog. Ze gaat dan heel lang naar links. En dat ze straks de terug de spoor weer te houden. Want hele geconcentreerde oren in. Hij wint het heel snel, maar ook geconcentreerd. te pakken zou je zeggen. En de camera nou terecht richten op de nummer 8 van het klassement, Anne Galema. Waar zit de jong goed op dreef? Beetje leeg in de stok. Ja, Nee. Daarom heeft een hele lange zweeffase van plankieren. Nee. Ja, en Arne die had natuurlijk ook een stukje historie hier in Grip Sjerk. Want Ja, zeker. hij is hier al jaren de houder van het scorerecord. Ja, Van de schans. 21 meter 16 in de holle. Zo'n hele Precies. lange zweeffase had. Ja, dan is het ook Nee. logisch. 21 zie je. 21 zie je zelfs. Ja. Dit hier. Nee, dat is van Isbrand dit hier. Die wie 6 centimeter te kwart. 21-16 is het scorerecord. Zei ze. En ik denk dat dat al een jaar of 6 leert is. Ja, wie dat toen net een van de laatste klassementswedstrijden destijds. Ja. Ja, en toen pakte de hier van mij nog het klassement. Maar die sprong. Door inderdaad die laatste klimslag niet Ja. te pakken. En het scorerecord pakte er al van Bart Helmond. Ja, maar ik zie Het is het. altijd fijn. En het zit nog steeds. Dat er Ja. nog veel verder gesprongen. Nou, ik denk dat Anne zelf ik een moord was hoeven. 6 sprongen op dit stuit. En een meter minder vindt het misschien niet wel prima. Ja. Met 14:04. Maar Inger Haanstra volgt daarop. ze zeuren met 10, het 10. 49. Hilde van der Wijk. Let we hopen voor Anne dat ik die 10, maar die afstand we weer omkomen. En dat betekent Hebben we nog te gaan bij de jongens. dat wij op de eerste batten nog één deelnemer hadden die zijn eerste sprong meisje mij. Daan de Vries, de Ook hij jongeman is tijdens skip uit Hunnegriep, trainer neer te zetten. bij Burgum, die het de laatste wedstrijd goed op dreef is. Heel tijd roem oer de centimeter. Toen dus tot En daarom nou ik noffelijk in die top 16 staat in het klassement. Ja, dat is die Daan. Dat ik Daan zeer goed hij aan het corrigeren ben. Ik heb even de indruk dat ze toch een beetje leest hebben van de zinnen misschien niet. Nou ja, die zak het nou een beetje scheef in eigen. Ja, Jelmer de Jong is de laatste bij de jongens. En ik die let hier toch wel wat veelbelovend een begin zien. Maar hij gaat uit koers.
uitsprong. En dat betekent dat hij net in die top 3 komt. Die top 3, daar is inderdaad IJzer Jan Jongsma om te hekken. Die liep er niet correct 14,48 meter. Tweede plak is daar voor Wietse Steensma 15,86. En het eerste plak ontnota voor Wisse Broekstra. 2 sprongen tegelijk. Een wiertsprong en dan de Vries die begint weer heel aardig. Die gaat oer die lijn heen van 16 meter. En dat betekent dat hij bij de senioren op dit stuit de 4e sprongdeel zet. En dus onder de leiding gaat. De afstand die hoor je nog even van ons te boeren, dat wordt nou inmetten. Dan kunnen we misschien concluderen dat het een beetje voorzichtig onder het begin is de wedstrijd. Nou, dat zou je heel goed, Frederik. Het is, ja, even oud daar staan al, ik het zo maar zeggen. En er is een eerste ronde ik voor, dan moet je even terug in. En dan hopen we natuurlijk dat de Liepers nog een beetje een indicatie hebben. Het de stoksteen ken, wat er hier mogelijk is. En ja, de omstandigheden wederom fantastisch. Het kan net beter. Er is hier totaal geen wien, hè, als je naar de vlagen. Die Ging je strak naar beneden. Ja, dus wat dat betreft dek het net al is. En ja, Griepsjerk zit er bekend als een prima accommodatie. En daarmee gaat hij naar 1 ronde. Dus wat dat betreft kan de Liepers hier echt wel een mooie slag slaan, voor het klassement. Nou, het is de jonge wedstrijd. Het is een compacte competitie, maar het houdt ook in dat ze, als ze nog wel of net, vrij snel in vorm komen matten. En ja, als je 8 wedstrijden leert had, dan maak je ze staren gewoon toch groeien naar de vorm die nodig is om dadelijk over een paar weken te pieken op een FK. Ja. Dus in die zin mij we echt wel wat verwacht hier. Je hebt nog 3 weken, dus het moet nou inderdaad wel beginnen te komen. We krijgen straks natuurlijk de senioren topklasse, maar ik denk nog bij een Anne, of bij Isbrand Galema van die misschien niet te betiet die vorm wist. He, dat zul je niet wel blikken moeten. Dat is zijn piek hand hebt, laat het net hopen, maar er zijn al heel wat dingen bij. Het valt net mooi met een heel seizoen lang die topvorm vast te houden. Nee. Maar het gaat bij hem wel heel makkelijk bij Isbrand. En dat hoop ik dat we dat jong echt concluderen kunnen. Ja. Door een wedstrijd voor het eerst geen finale en dat wil een hele Netflix-ploeg op zijn rij ziet. En juist dan gaan we het mis met hem. Nou, dat is natuurlijk sneu. Hoewel ik was steeds met Frederik, ik weer bij die wedstrijd. Maar de chances op die 90 meterlijnen en dan buiten de sector, wist wel, we gaan het door. Lekker hoog, maar houdt u een beetje. Volkert Velstra. Ja, het is die verbetert hem. Die verbetert hem behoorlijk. Die gaat zelfs over het balsje. Had ik goed joch. Hier komt Berbe de Vries. En op deze stok staat weer wat te En ver. Berbe de Vries die pakt haar tweede wiertsprong hier in Griepsjerk. Ja, en ik weet wel wat dat terugkomt, Frederik. Berber de Vries en Iris Wiebinga die zijn echt in een hele felle strijd. Het verschil is maar 23 centimeter in het klassement om dat 8e plakje wat terughoudt op het FK. En ik heb nou de wedstrijd niet ik heb even met de huid van Berber praten die toen de coaching doet. Die zei ik al, dat was het toch ook griezelijke graag, maar dit geldt natuurlijk ook voor Iris Wiebinga. Dus ja, Iris weet nou dat Berber voor de tweede keer de vril uit, dus die moet natuurlijk bezitje om de gebruik van de maatjes aan het dingen. Zijn tweede sprong. Wil ze zeggen dat Wietse Steensma op het tweede plak blijft bij de jongens, want hij gaat nou te wetter. 14 meter. Kunnen we nog melden dat Daan de Vries inderdaad bij de senioren de leiding hier naar de eerste ronde, 16-21. Maar nu is Volkert Velstra in de tweede ronde de foto hinnegang met de eerste centimeter sprong, centimeter fjouwer. Dat is ontnota de vierste afstand. Ik hoop net dat het genoeg is om in de buurt van de finale plakken te komen. Maar... Nee, er moet nog even een 100 meter sowieso bij. En dat zegt ik wel in het huidenschap. Dat toch toen we de winnaar in de doorgangsklasse Arne Galema, maar 8,86. En die pakt dan ik de finale. Dus, dus dat is toch een beetje de afstand waar we heen willen, Frederik. Absoluut. Bij de Famkes staat Claire Manon Koehoorn. Keurig op mijn 5e plakje in het klassement. Ik in de wedstrijd ontnota. En gaat ze nou wel door de punt? Nee, krijgt net. Nee. Maar ze weet nou wel ongeveer wat Stoksteen kan. Ze had nog een sprong te goeden. En dat is dus even puzzelen, even praten met de coach. Hoe pakken we het aan? De stok een beetje dichterbij of de loop een beetje vlugger. En dan beziek je om alles druk te hellen in de tweede sprong. Daarmee openen zij de wedstrijd.
En dat was natuurlijk prima. Nu weet ze dat... Ja, de eerste batte Jarno Hoekstra. daar weer een stuk Die begon mee met een wiersprong. En op de middelste batte Daar zal Inge nog niet Douwe meteen Abma. enorm van schrikken. Eerst Jarno Hoekstra. Inge al, En meerdere malen Ken voorbij. soms geweldig uit de slof zitten. Dit zult er echt alweer een stuk driegender uit. Maar hij geeft een heel lijn uit koers. Dus ik vreeg me af dat het binnen de sector is. Ja, dat wordt spannend. Klimt wel heel makkelijk, hè. Trek maar zoiets, kan in één keer uit zijn slof zitten. Altijd de man om in de gaten te houden, de man van Drielst. Als dat er eenmaal is, dan komt dat wel goed. Dan zit dat wel snor. Ik geloof wel dat er opmeten wordt, dus die afstand die kriet er. Veel hebben om recht over te gaan, dat is nog niet zo gemakkelijk. Concentratie bij Douwe Abma. Dit stuit op het vierde plak. Tredje 39 in zijn eerste sprong. En hij wil vanzelfs graag richting dat podium. Dan moet hij oer de 14,48 meter van IJzer-Jan Jongsma. En op de middelschans dus Douwe Abma. Wat kan hij in zijn tweede sprong? Zo, dat was het eerste sprong. Dat ziet er Nou. goed Een uit. stuk beter. Krijgt Kinderen hem niet opgehouden, dit ziet er prima uit. Het komt er hier al top op, kind. En Sjurre Zoon, die neemt je denk ik de leiding mooi, hè? Geweldig. Prachtige emotie emotie ik naar de sprong. Zei je het al op Nee, me? hier wel een top kop, kind, hè? Helemaal, ja, blikzinder. Die Hij hield die door. Hield die door. Ah, hij corrigeert hem keurig, hè? Ja. Want ik denk even blikzinder. Hij krijgt net goed. En dan hebben we in ieder geval... Dan loopt er hem toch even rug. Die nog een beetje naar links, maar een hele crazy sprong. 16,12. Mag ik een applaus voor Douwe Abma? Nou, 16 tolven. Voor Douwe Abma in elk geval een persoonlijk record. En maar 4 centimeter minder als Wisse Broekstra. Ja, nee, heel netjes. Ik zou zeggen, Douwe Abma, volgende sprong, pols op hetzelfde plak, even een tapje erop. Precies. Wij kunnen zo de coaching gewoon hebben. Vaker zegt, die top moet erop. Nee, maar dit ziet er echt goed uit. Hele mooie sprong, daar komen we voor. Want hij heeft meer lengte nodig. Dus 16-12. Bouke de Jong van Parkgeer. Zagen we te water gaan. Oeh, deksel, weer lang Ja, en lang net nee. hoe dat derde punt. Bouke de Jong uit Parga. Ja, of die lopen stream in, of hij had de stok echt eerste vier. Ja, want de eerste sprong denk je, oké, hij had hem misschien vermeerd. Maar dan denk je dat gebeurt hem geen tweede keer om die stok weer zo 4 te zetten. Want het scheelt eerste volle. Hij had hem lang net. Het Dus, liep niet eens haast in de buurt. Nee. Dus Dus ja. dat is de 4e op rij. Zo'n ronde hebben we vaker meegemaakt tijdens de wedstrijden. Dus, Maar goed, iedereen zit natuurlijk ook even naar zijn klassementen zien. En ja, daar moet de meters bij geleerd worden. En dan heb je niks aan zeefsprongjes van 15, 16 meter. Dan moet er echt een klapper komen. Ja. En je neemt maar één afstand in het klassement, namelijk de vierde. Precies. Dus liever 1 keer 4 en 2 keer 4. Ja. Dan draai je middelmatige sprongjes, want Precies. daar keep je uiteindelijk minder voor. Nee, dat zei het werk. Dus, Het wordt echt een beetje puzzel in zo'n gewoon, hè? ja. Nee, want Bouke de Jong is een van die meesten. Hè? Die knakt om dat achterplakje. Hij zit nu op het zien. Maar inderdaad, dan moet je geen 15, 16 meter springen. Dan moet je echt 18, een heel jongetje meter. Dan doe je mooi. Snel dit seizoen weer gepromoveerd. Bij de vrouwen staat klaar Hanneke Westert. En die pakt nou aardig meer meters. Ja, Hanneke Westert in de top. En oeh, Suriname! Famke. Jongen. Oh, maar Frederik, waarom klimt ze net even erop? Waarom pakt ze net lekker die top? Want dat ging erin zitten. Ja, maar ik denk dat ze er zelf van schrok hoe snel ze stier. En ze ziet als saboteert in top. En dan heb je zoveel tijd om naar uit te springen. Dat mag je een paar keer doen. Nee, absoluut. Ai, dit is jammer, want dit wordt een wiersprong voor Arend Veenstra. 34 hier voor Hanneke Wester. Uitstekend gedaan. Zij neemt daar de leiding weer over. En daarmee gaat Hanneke Wester doen ook weer goede zaken in dat klassement. En wat kan Rutger Piersma nou? Nee, die gaat te wetter. Ik al van de tweede keer krijgt als Bouke de Jong. Ja, Rutger Piersma en Bouke de Jong die begonnen natuurlijk dit seizoen als topklasser. Ja. Te water. En die wil nou natuurlijk proberen we hebben die best achterkomen, hè, zodat ze dat NK pakken kunnen. Dus nee, dat zijn interessante ontwikkelingen hebben die senioren.
Terwijl wil ik zeggen dat Wisse Broekstra de polstok weer een enorm aan in het wetter zet. Dat is toch in ieder geval zijn specifieke kwaliteiten. Dat pakt er duidelijk de eerste winst. Die stok gewoon heel veel zetten. En de afstand van Hanneke Wester ben we natuurlijk ook heel benieuwd naar, maar die hebben wij hier nog net trok kregen, dus dat wachten we nog even nou. Hanneke Wester, 14:34 en die neemt dus dik de leiding. Oeh. En hier gaat Grietje Veldman toch op het lijst nog een beetje als een raket met zo'n bed. Dat scheelt toch een tal metertjes. Dit zit eraan te komen bij Grietje Veldman. En we zien graag talent. 14:34 van Hanneke Wester. Ja, 14:34 voor Hanneke Wester. Dat is natuurlijk een prima afstand. Daarmee neemt ze de leiding over van Pieter X Westra met die 14:04. Wisse Broekstra die gaat nou toch echt wel wat te vlug hoor. Hij komt er iets te vlak in, hè? Iets te leeg. Ja. En we weten dat dat bewust ik doet omdat de netro die stok zo 4 zetten kan, maar dit weer echt te vlak, te leeg. En dan is het inderdaad als een raket naar de andere kant. Hij springt letterlijk met handicap natuurlijk, dat mag we net vergeten. Nee, klopt. En ik vind het toch knap als je de oor is. Er zit wel weer meer power in dan vorige weekensneur bijvoorbeeld, van mijn gevoel. Ja, een brutsen teen, vast taped onder de oren en ja, dan maar een beetje op adrenaline, zei er dan. Ja. Maar ja, super is net natuurlijk. Het is toch wat onpassen. Precies. Gaan we kijken naar Jesper Demmer. En Jesper Demmer had dus al 15:54. Maar ging toen heel erg snel. Jesper Demmer staat klaar voor zijn tweede sprong. Staat in de tussen staan op het vierde plak. 15:54 noteerde hij in zijn eerste ronde. Ja, en de derde plak is op dit stuit in handen van Jarno Hoekstra met 15:68. Kan Jesper Demmer daar een onval op doen? Nou, wat er hem recht had. Zeker, Sjoerd. Oeh, hier toch een eind uit koers. Ja, jammer. Verbetert hem wel, want die line daar leidt op 16 meter. Nou denk je te rumoer in, hè? En gaat hier ook... Maar dit er ook je. Zo'n dreiging, hè? En hier Iris, shit. Nee, krijgt net hoe de punt. Ja, en die 11:43 in haar eerste sprong, dit doet ze voor het klassement nog net zo volle mooi. Dat doet ze helemaal niks mooi zelfs. Derde plek daar bij de meisjes. Maar goed, die had nou een poging. Dit ziet er zin in, hè? 13 meter 49. Straks iets harder draven of straks iets dichterbij. Het blijft een puzzel. Absoluut. En daarom is het mooi dat je 3 keer maar Ja, dan ken je dat wat biskaven. En hajo een keer de dag van je leven, dan blijft die stok een keer stilstaan en gaat er achterop. Kijk maar naar Chris Keering, zit wel aardig in de stok. Chris Geerdink die gaat voor de tweede keer hier te wetter. En voor de tweede keer. En die had dus nog 1 sprong oer om nog wat om dat klassement te doen. 16 meter 77. Jesper Demmer doet goede zaken, want die verbetert hem aanmerkelijk. Die leert nou 16:77 en staat er mij op het tweede plak in de oorlogsklasse. Achter Volkert Velstra die Santje 04, maar voor Bigelix Daan de Vries met 16:21. Maar die had nog recht op een tweede sprong. Ja, dat scheelt natuurlijk. Dan blijft komen dan een paar hele mooie leppers in die oorgangsklasse. Fijke Stellingwerf, Arne Galema en Daan de Vries. Maar we zien eerst even bij Pieter X Westra. Ja. Die het keurig begang met die 14:04. Maar nou ik zie dat Hanneke Wester haar familie hebt is. 30 centimeter verder. Wat is het antwoord van Pieter X Westra? Persoonlijk record van 15:04. Beste Sjen, oh wat jammer. Dit zag er wel heel mooi uit. Haalt het net niet. Genot om te zien hoe gedreven zij is. En die eerste klimhaal pakt. Zat nu lekker heerlijk hoog in die stok. Nou, ik die weet nou wat de stok hakken, dus ik zie nog wel uit naar de treddersprong. Want Ja. na 2 rondes Inge Haanstra nu op 3, 13:49. Nou, Fijke Stellingwerf. 14:04. Wat kan die in Griep Sjerk zijn litten? Hier kijken we naar Nou, de gaat in vijfde ieder geval speler. een stuk beter. Dit gaat in ieder geval een stuk beter. Roem over de 16 meter meldt hem dus ook in die toptijen, maar zal net tevreden wezen, want hij kent volle verder. de tweede ronde hand. Ik ben een Famkes Frederik, maar ik vind het wel een hele leuke, goede wedstrijd. Ik bedoel, 14:34, 14:04 en 13:49. De top 3 hebben qua afstand. Daar keert niks om. Sjurres. Zo. Sjurres. Wat gebeurt hier? Jammer dat er scheef gaat. Och.
Hij is mooi, Jan hè? Jongsma. Ja, Ja, die kent toch op een aardige wedstrijd ontnota waarom zien. En de oude. Noteerde 14:48 in de eerste sprong. En deze sprong hier misschien nog wel meer dreiging. Ja, het telt pas echt al jullie achterop, hè? En dat deed er net. Voor Ocean, want er gaat hier een hele eind uit de richting. Ik denk zelfs buiten de sector. en dan Arne Galema. Weer aanzet. En ik bloeddag indrukwekkend. Best nog eens Frederik. Hoe griezelijke vier zijn jongen die stok al in dat water zet. Ik bedoel, Ja, om daar al in te zweven. Want je nou drukt er hem, hè? nou drukt hem een eind uit de hand wij. Hartstikke idee. Ja, En dan staat dat ding nog zo stijl. Dan zei ze van, nou, die kan nooit door de punt heen. nee. Maar ja, het is een atleet. En hij had wel traind. Hij had de snelheid wel. Laten we net vergeten. Hij is nog altijd regerend meesterkampioen van Nederland. Ja, Net iemand die zo vlug in de meest omheen gaan. Nou is dat, nog steeds dat al een schopje. Dus daar leidt het net om. nee. Maar Arne had dit seizoen moeite om die stok rjocht naar de andere kant te krijgen. Ja. Die gaat te vaak, via de koers, heel vaak naar rechts. En die begint dus te piekeren. Ja, maar Wat gaat er mis? ik heb de indruk dat het gepieker wel minder doet. Ik heb vorige week eens gezegd, het is een sleeping giant. Ja. Nou, ik zie oude Novazie toch echt de oude Arne met een beetje weer omkomen. Zie ik net van niks in de finale. Nee, precies. En dat Die is denk zijn ik, beste nou, seizoenprestatie. Ook. Had er net nou Jon Tropbouwer kan, maar in ieder geval weer eens een lekker een jochentje meter. Ja. Dan doet er in ieder geval van het achtste plakje maar een jochentje meter natuurlijk uitstekende zaken. Overigens, klasse geeft natuurlijk altijd even aan. En hij had het in hem. Ja, en als die vorm nou wat begint te komen, ja, dan kan hij ook draaien voor jouw weken natuurlijk. Op het NK is pas zo 4 weken. Ja, daar heeft er nog wel even tijd voor. Dus ik screw Arne nog totaal net over dit Nee. seizoen. Sterker nog, Dat ik net. Ik hoop van harte dat hij erbij komt. Ja, Zou lekker kunnen zijn. sure. Nou, Lijkt de nou aanloop helpt er het derde punt net. Stokstaart, Zeg het verder wel goed uit. Ja, dat zou de leek tussen zitten. Nou, hij heeft de oordelmeter hebt. Hij loopt midden in het wetter. Maar als de oor is juist, de insprong. Dat is, oh ja, prima. Alleen de stok staat nou juist te 4. Jelmer de Jong. En hier gaan we kijken naar Ek dreigend, maar te wetter. Die blijft staan op 12:72 en sluit voorlopig bij de jongensgroep al na 2 ronden mee een 4e plak. 2 rondes hebben we gehad. Wie steeds zwaar ligt op 3. Nee, Arne Galema tot nu toe 2 weersprongen. Ja. En die maakt echt wel nog wat afstand broeken voor zijn klassement. Dus daar komt toch wat druk op te staan nou. Ja, alleen nog het gekke is dat de man dit vlak onder hem staat. Aangehulde natuurlijk, die komt straks nog, hè, de topklasse. Maar Bouke de Jong, Fijke Stellingwerk, Rutger Piersma, die toch een jongen van zijn klassement iets nou net belangrijke zaken. En die moet nou toch eigenlijk hun kans roepen. Die zijn nou in die tweede ronde, ze moeten van prima aan als tot een vakje kop ondergiest, dan ben wij nou onzet. En daar ben ik wel benieuwd nou, het zij de drukker nou ik echt op zetten kennen van het klassement. Dus we gaan dat, dat is even een heel interessant begin. Ja, laten we wel wijzen. Arne Galema is een van de 4 Friezen die het eer over de 21 meter kwam. En Ja. zulke man die willen je natuurlijk op de grote kampioenschappen hebben. Precies, die hadden er helemaal bij. En daar zal ik ongetwijfeld wel voor skiën, hè. Maar ja, zaten we hem komen. Ja. Laten we even in herinnering roepen, het jaar 2018. Hij wennen al in Nieuw-Zeeland, kwam even een simmerke waarom. Won de NWM en kwam toen op het NK in Burgum als enige Fries in de finale. Leerde een persoonlijk record van 21:40 en Ja. pakte daar even de Ja, titel. nee, Dat onvoorstelbaar. weer onvoorstelbaar inderdaad. Ja. Dus dat kennen we ook. Ja, absoluut. Categorie voordat we ons gaan opmaken voor de senioren topklasse. de Nog junioren. 1 sprong in de tweede ronde. Dames. En die zal dan op naam komen van Daan de Vries. Die sluit de regen in de oergangsklasse. En dan beginnen we met het hele blok opnieuw. Met alle deelnemers voor haar tweede sprong. Daan de Vries op dit stuit naar het 4e plak daar. 16:21. Springt Tessa Kramer. Daarna Anje Bergsma. En wat kent Daan Bergsma nou? Een wissel. Short er weg hoe het doet je, hè? zeker. Misschien. Oeh, hij gaat al een eind uit koers nou. Nee, ja, dat kost het de laatste metertjes. Gaat daar, Kan hem dus net verbeteren. Nee, Fijke Stellingwerf is daar op dit stuit de nummer 3, 16:73. recht is voor. 4 centimeters achter Jesper Demmer, 16:77. En de leiding in de oersklasse op dit stuit is voor Volkert Velstra, die dadelijk weer op de battensteensel voor zijn tweede sprong met Santje 04. Die is nu meteen
weer aan de beurt. Wietse Steensma, samen die op de middelste scores bij de jongens. Daar verwacht je weer. Hij luidt nog treden hebben, 1586, maar eigenlijk verwacht je weer daar wel een beetje meer van. Dus die zou wel eens een ongeval plegen kennen op die 1632, dat mooie nieuwe PR van Douwe Abma, die nooit hem in actie komt. En wisse Broekstra, die stiet er keurig onder leiding, maar 16 meter, 16. Maar ik tek er nog wel wat bij. Dus van Wietse en Wisse hopen we dat hij nog een mooie lijstje sprong in de gedachten heeft. In beeld Hilde van der Wij uit Sint-Jacobi-parochie. Tolde 84 en de weertsprong, luidt hij mooi vierde. En ik zei weer van de top 3, dan moet ik in ieder geval 49 springen. De afstand op dit moment voor Inger Haastra. En zat je misschien weten, de beste treien jongens, de beste treien famkes, die komen nog in de finale. Dus dat is eerst belangrijk om bij die beste treien te komen. Hier zien we Wietse Steensma. Nee, dat zit er Joert net in voor Wietse Steensma. Hij mat in de wachtkamer, want hij blijft staan op die 1586. Voorlopig nog een derde plakje. Het zou dus finale budget kennen, maar er komen nog zo'n. En er hoeft maar één oor omheen te gaan, dan leidt het eruit, Joert. Ja, zo simpel is het. Hier dan Hilde van der Wij. Ziet er ook goed uit. Ja, ziet er prima uit. Het zal net een top 3 notering wijzen, maar keurig op de linie van 3 meter. Dus in Komt weer in de buurt van haar 12. En komt dus inderdaad, zoals de commentator Erik zei, het weer in de buurt van die tolen 84. En wat kan Volkert Velstra in zijn sprong? De leider in de wedstrijd met Santje 0. Oeh, dat gaat helemaal mis. Ja, nee, ik word er een beetje blij, maar dat liep wel dat die green chip op mijn handen hier. Totale misgreep. Ja, dan ben je voor het schakelen. Absoluut. Ja, zo'n sprong moet je eigenlijk nemen een keer weer om zijn in slow motion. Om te zien wat er. Hij zult de stok toch enigszins mist, hè? Ja. Ja, had je die grip net had, dan begint de wet van de zwaartekracht in werking. Precies. En dan ga je meestal richting. Ja, dus verder met Jarno Hoekstra. En bij de meisjes Berwe de Vries. Ja, die zit 2 keer te later, maar niet verkeerd in de stok, zoals we al noemden. Dus ja, het hoeft maar 1 keer goed te gaan. Ja. Natuurlijk. En daar op de batten staat Douwe Abma. Ja. De jongen die tot nu toe de verrassing is in de jongensgroep. Want hij leert een nieuw persoonlijk record van 16 meter 12. En had hij daar nou een tapje op, of net? Hij zit al in het top van een stok. Nee, maar er zit nog een topkop. Ik denk een hele meter. Nou, dan zal hij hopen dat hij dezelfde kans nog een keer krijgt. Want hij hier wat hij het hoor. Ja, nee, absoluut. Je hebt soms van die jongen, dan slag het in één keer alles. Nou, misschien is dit voor hem zo jong. En sowieso, we beginnen vanuit dat hij de finale helpt, dus dan heeft hij straks nog wat pogingen. En waar weet wat er nog meer kent, daar komt er weer. Douwe Abma. Sure. Oeh. Het zit erom, het zit erom. Zo'n dreiging. Van hem kunnen we misschien nog wat leuks verwachten in de finale. Maar deze keer weer het correct net. Mocht dat niet lukken. Berwe de Vries dus uit Nantrum. Zij weet, Nou, dat ben de langere top die ik nou kleer zetten. tegenaan, kan ze ook wel gebruiken. Ja, wat Berwe de Vries dan wangiet. Dan had ik een belangrijk moment. Stiet 8e, dus nog steeds op de positie van ik nooit FK. Maar ze viel te hitadem van de concurrentie achter haar. Zeker, en sjuggere zo'n, dan moet je tas slaan op zo'n moment. En dan heeft ze de pech dat ze heel brigiet. Ja. Want ze zit er mooi in. Dus komt er een afstand voor. En dan maar nou wacht ze wat de rest doet, om zo maar te zeggen. Nog niet tevreden mee zijn. Op de vierde batter is Jarno Hoekstra de waande om hem op te laden van zijn sprong. Dit stuit vijfde plak in de jongensklasse 1568. Nou ja, had een PR van oer de jongetje meter, dus weet dat het verder kan. Nou komt dat er dan uit nou misschien. Denk het haast net, maar... Oh, wat is dit spietig, want Ja,
beetje hetzelfde als... Het verbaasde mij, dat is proeven als ze 3 gaat doen. Want Ja. zijn oren weer heel... Hij begon heel erg te dribbelen in de Ja, tuin. die haast stilhaast. Precies. Derde sprong nou En weer, uiteindelijk, ja, dat nekt hem nou ik. Want iets meer power, dan kiest de Mollo de punt. Soms heb je dat. Maar ja, voor hetzelfde weer er een fut komt. Nou. Lastig vinden, sommige levens lastig vinden om met Grijpskerk recht over te gaan. Maar goed, ook daar moet je dan... Ja, dan staat Bouke de Jong klaar. Want ik die weet dat er nog voor hem wat te heljen is in het klassement. Zeker. Terwijl we weten De dat middelste hij batte een hele verre sprong kan is maken. Arend Veenstra van Sarhuizen douane de polstok te zetten. En bij de Famkes, daar staat dadelijk klaar Manon Koehoorn. Hopelijk gaat het gebeuren in die... Zit je wat ik wel goed in de wedstrijd van mijn gevoel, ja Manon? Het wel, qua afstand just dat dan misschien nog net, hè? 11,86 en de wiertsprong, maar wel een soort dreiging. Dat je denkt, Safran, kan ik samen door die trekje een meter gaan en misschien wel meer. Ik kan eens even zien wat het persoonlijke record van Manon is. Dat is trekje 0-1. Nou, hoe de trekje meters, hoe verhard is heel mooi wezen. En waarom zou dat nu net gebeuren? Nou, Wat bedoel ik? het ligt het beter. Ja, gaat nu inderdaad een stuk beter. Keurig. Het al wat beter. Had al 11 meter 86. Ja, daar komt ze weer ongeveer bij Ja. in de buurt. Bouke de Jong, die zullen we dan nou in beeld krijgen, denk ik. Oh nee, we krijgen eerst... deze Arend jongeman. Veenstra. Arend Veenstra. En kan Arend Veenstra hier nog wat zien letten? Nou, ik vrees van net, want hij gaat een heel lijn uit koers, maar correct hoe de ronde. Nee, het ken ik net alle dagen feestwezen vanzelfs. Hij draait een prima seizoen, begon in de jongens B in de tweede klasse. Slaat de jongens A-oer, zit nog wel in de topklasse, had zelfs al op podium staan. Maar Joert wie het even wat rustiger voor de jongeman uit Sarhuizen. Ja, voor hem weet wel een lekkere afstand, hè. 15,86. Die tweede positie van Wietse Steensma. Om daar heen te gaan. Maar ja, hier hebben we Bouke. Het kan natuurlijk, maar hij staat... En Bouke had de stok. Beter Kijk, vier. als de oren klaarpogingen, Wat dat betreft... zat het liek het fies te vier. Of hij draait gewoon fies te langzaam, Ja. maar het klapt van geen meter. die 14 meter. Nee, Want ja, dit is inderdaad apart. Omdat de 3 keer exact beste afstand in kopie finale het van gaan. exact dezelfde sprong. En dat het nog 3 keer 20 meter is, zoals nou. Grote klasse. Bouke de Jong. Maar dit is 3 keer 12 meter en dat zit net op natuurlijk. Maar goed, het is wat het is, Bouke. Dus we moeten het hier maar mee doen. En Rutger Piersma 2 keer... Bij de Famkes staat Claire Inger Haanstra en zij is het net wend om op het derde plak te staan. Tredje 49 is natuurlijk ja, best een aardige afstand, maar ik zei ken roem hoe die fietje. De klassementsleerster. En toch zijn een ongeval op die 14 meter. Nee, deze keer net. Nee, het ziet er zijn hoor. Maar daar heb je niks om. Dat had gelukt. Mocht ze Kop onder. aan de kant zijn gegaan. Maar En dan maar afwachten dat dat genoeg is voor de finale. Ja, dat wordt nog even spannend. En dat is zeker even spannend, ja. dat die stok Dus, wel voorbij de dode punt gaat. Nu gaat ze dus te water. In haar derde sprong. Wat kan Wisse Broekstra, Haar hoogstwaarschijnlijk straks de weer terug. Friese kampioen van Twaaielien, Vliene hier het hele seizoen mist vanwege een zwiere polsblessure. En nu in zijn laatste jaar bij de jongens op jacht naar eerherstel. Hij wil heel graag nog één keer alles zien laten. Had een fantastische loop. Rent op trainingen hudder dan de topklassers. Ja. Daar leidt het net om. Had de Pols ook een heel eind vier, maar ja. Een keer jocht gaan, dat had er nodig. Fantastisch talent. Vol met de sport bezig. Leeft er ik voor. Nou, dit liep het al wat beter, maar Met de hut. Weer verder. Ja, nou. het is misschien correct verder als die 16 die er al achter zien namen hier, maar ik kan me net voorstellen dat het tevreden is. Nee, die kan volle meer. En laten we hopen in de finale dat er het snel is. Met 16-16. Want het gaat zo makkelijk. Ja, naast zijn balletje dus. Vierste rapoer. En dan uiteindelijk nog gewoon simpel waar die vierste afstanddeel zetten. Ja, zo simpel is dan ik weer. Maar we weten van wezen dat er ik een oorlog tot 2 meter verder ken. En dat willen we graag zien natuurlijk. Voor Wisse Broekstra. Rutger Piersma. Nou, Is dan weer aan de beurt. kijk eens. Daar de beste Bouke de Jong, het hij ik twee bij het sprongen staan. Ja, En ik Rutger weet. Dit van de Jong, dan moet je even een klapperkamatje voor je klassement. dan. het hoeft maar één keer goed te gaan. Ja. Hij doen in zijn derde ronde. Kai zit de laatste tijd weer beter in de Ja, start.
Nou, dit waren in elk geval meters op In papier. ieder geval voorbij Oer de gekomen. lijnen van 16 meter. Maar ik denk net dat hij er een hele protte mee op zit. Nee, voor het klassement kennen er helemaal niks mee. Uitschieters die hebben we nog niet gezien Hij gaat een ei naar links bij de overgangsklasse. en nou wat erop. Dus nee, het weer net de ideale vierliepioen voor Rutger Piers. Maar dat kunnen we concluderen. Hanneke Westert. Ja, de leidster. Nog even. Leidt al op kop. Anneke Wester Nou, zal haar net verbeteren. Weer een redelijke sprong. gooit zich over de 13 meter lijn. Ik denk dat zij het vuurwerk verder bewaart voor de finale. Want de kans dat zij daarin zit is wel heel groot. Maar die 14-34. Absoluut. Rutger Piersma komt tot 16 meter 14. Wisse Broekstra Ja, weer een 16 meter, 16,09. En Rutger Piersma bij de oorlogsklasse noteerde 16 meter 14. Ja, vijfde plakje. 16. Maar zit er net volle mij op. Zo is het ook een kwestie van tijd. Die jongens die moeten 18 hele meters del zetten. Want anders dan ja, smit het niks op. Nee, dan gebeurt er weinig. Aan te komen. Chris Geerdink. 2 keer te water en daar komt een Die derde keer scoort een hattrick. Ja, 3 keer te wetter. ja, daarvoor ben je Maar daar net... kunnen helaas geen punten van jou. nee, bij. Papier. Jesper Demmer weer in beeld. Ze krijgt een keurige 16,70 en toen ik nog een heel lang scheef. Dus het nou het rugste spoor weer te houden, daar zit daar ik een hele vierde sprong in. En bij de jongens, daar krijgen we zo meteen ICA Jongsma Anneke Westert, van die oudere. 91. Grietje Veldman van 12-15 naar 12. Terwijl Jesper Demmer er duidelijk zin in heeft. Die had natuurlijk zelf, ze krijgt field van een sprong maar soort 3 ging. Keurig afstand, ik zeg je zo'n Santer, maar hier veel dan ik, daar zit nog volle meer in. Dat ik straks in deze poging dus de stok rug weer te houden. Dan zit er misschien wel een zandje een heel 18 meter in. Kijken naar Jesper Demmer. Het persoonlijke record van 18 meter 16. 54. Dus Toe naar hij kent nog wel een handje verder dan die 1670. Dus dat Frederik krijgt als ooit voor hier een juniorenkampioen, eerst hier senior en dan doe je het dan weer prima mooi. die sprong is Dat is natuurlijk keurig. En shit, dit krijgt de tijd, maar houdt hij vlag het krijgt net om moderne punten te krijgen. Maar de 3 ging weer. niet over de dode punt, stond wel lekker En dan stil. stiet er op dit moment Twadde. Te water. En dan moeten we afwachten dat er daar maar ik naar huis te giet met Twadde plekje. Helaas, Grietje Veldman. bij de overgangsklasse Bij de Famkes. Kent zij dan nog wat metertjes pakken? Nou, bijna voorbij. in de buurt van die 13 meter lijnen. Dus ze verbetert haar al. 12-15, 12-21. Dit zal een hege tolve wezen, maar 12-72. smit geen verschouwingen op in het klassement. Nee, Komt ze toch dichtbij in de buurt. Hier kijken we naar IJsseljan. Hij is in Jongsma. Hij prima. was nog voorbij de 15. Nee, dat... 1448 had er staan. Daarmee blijft hij op het vierde plak staan. 12 meter 67. Nou, 12,60 voor Grietje Veldman. Dat is eigenlijk maar correct onder haar persoonlijk record. Dus dat is eigenlijk best een prima sprong. Precies. Ja, wat is het of 22? Dat scheelt maar 5 centimeter. Dus die had een hele krize. Zal wel eraan komen de komende wedstrijden. Krize afstand maken. Ik voor het eerst in die eerste klasse. Ja. Maar zo lid had jij, hè? Absoluut. Is niet keurig zegde, dus die maakt het had ik nou net zo druk van. Jongsma, 14 meter. Als het FK net helling giet. En dat geldt wel voor de volgende dame. Want die stiet op dit stuit joggende. Iris Wiebinga. En dan hebben we Janet Iris. Er wat het wanken, want Berber de Vries stiet 8ste. En die komt 3 keer kopje onder. Of 2 keer kopje onder en een keer een matige 11 meter zandje. Zo wie het. Dus die heeft van het klassement er niks bij hebt. En dan weet Iris dat zij voor het klassement. Met ze er in ieder geval. Voor de 11 meter 81. Dan springt zij de centimeters bij. En ze heeft 12-0 nodig. Ga ik even snel uitrekenen. Was het 8e plakje herover. 12-0 dus. Daar met deze Iris Wiebinga. Hij nou in eerste instantie oprichten. Dat is een mooie afstand. Persoonlijke record van 12-54. Dus wat dat betreft, het kan makkelijk. Maar dan moet alles wel even goed gaan.
Nou Frederik, daar komt haar oor in. Je mag het maar even doen, hè? En dit ziet er wel veelbelovend uit. Ken ze nog wat slagjes meidje? Keurig. Oor de 3 meter, hè? Ja. Ja. Voor Iris Wiebinga. Big smile. Hier en is dat, Wiebinga. Een persoonlijk record te pakken. Ja, op achtergrond Fijke Stellingwerf. 55. Die gaat een eind koers, maar ja, hier voor in beeld. Deze Iris Wiebinga uit Heeg. En Lept bij Driels. Iris Wiebinga Die Ja, stond niet hartstikke in de idee. top Even met de 8, coach. stond negende en doet hiermee hele goede zaken. Maar dit is wel even belangrijk voor hij, hè? Want ze kennen 11,81 meter futstrepen voor het klassement. Er komt een hele dikke 3 meter notering bij. Ik ben heel benieuwd wat er dus... Goeie zaken voor Iris. En ze komt zelfs in de buurt van de 3,49 van Ingen Haastra. Hè? Dat is die tweede positie van de finale. Dat is er net ongeveer. Dus dat is voor Ingen dan weer fijn. Maar de jongen van Iris, De die lichten kan komen net even op stikken. rood te staan. Wij wachten, we onderbreken even de wedstrijd, want de batterij is leeg. Oh, wils wij hier de melding krijgen dat de wedstrijd even stil wordt. Dus, over het En dat had batterij. alles te krijgen met de batterij die in het meetapparaat zit. Die is leeg of overhitten. En ja, als je geen afstand op te kennen, dan kunnen we de wedstrijd echt net voortzetten. Dus Dus zodra de batterij... Wij hadden wat een abonnement op, hè? Vorige week. Toen moest de wedstrijd in het begin even stil worden, omdat de meetapparatuur toen even net naar we hoorden werken. Nou de batterij op, nou een batterijtje erin, dat moet toch te dwar wezen. Ik zou zeggen, gooi er een Duracell in en die kan het hele seizoen weer draaien. Maar goed, dan hebben we dus die afstand van dat nieuwe PR van Iris Wiebinga, die krijgen we dan dus ik nog net terug. Wat stokjes die ligt het krijgt hoe de tredje of ja, krijgt net? het krijgt ook de line, dus het zal een trekje nog wat notering wezen. Trekje plus. Ik heb nog even melden is correct dat bij de jongens IJsseljan Jongsma een prima wedstrijd draaide. Want hij verbeterde hem in zijn tweede sprong nog tot 14,53. Ja. Dat bij Jazeker, 5 centimeter verder. 13.05 voor Iris Nou, Wiebinga. Mag ik de handen op elkaar? Tredje 05. Nee, persoonlijk record voor Iris Wiebinga. En die doet dus prima zaken in de categorie Famkes. Ja. Dus ooit 12,55. Dus ja, doet het heel erg goed. En dan krijgen we nou dus Pietrix Westra, die het zo mooi te wadden stiet. Voor Iris Wiebinga. En die krijgt ik heerlijk in de polstak zien. Hè. Die krijgt net door de punt. Maar die giet in de onval op die 14,34 van Hanneke Westerts versnit. Ja, dat kan net missen. Jelmer de Jong. Bij de jongens. Bij het jong. Maar krijgt deze niet Nee. over het doelpunten. Die gaat er dus mat over zwemmen helaas voor hem. Dat de top Zeger definitief 3 in bekend het. is. Wietse Steensma, Maar hij bleef Douwe vijfde Kopma in en die Wisse categorie. Broekstra En daar kunnen we dus melden dat als eerste naar de finale gaat Wisse Broekstra 16-16. Tweede Douwe Abma met het prachtige persoonlijke record van 16-12. En de derde plak toch nog voor Wietse Steensma. Op het Ja. nipperke Nou ja. 15-86. En dan is in hier alles weer mogelijk. Dat zo krijgt ze. En dan in ieder geval vrij prachtige liepers in de finale. Laatste sprong. 2 keer dus in het water gelegen. Pietrix Westra dus, we het zijn. Die gaat ongetwijfeld naar de onvalpleging op die afstand van Hanneke Westert. 14,34. Ja, en het is even spannend, want op de eerste bar staat Anne Galema. Nou, die pakken we dadelijk op. Eerst Pietrix Westra. De volgorde nog veranderen, man. Ken daar nog wat bij? Nee, nee. Nou, zij gaat mij naar de finale. Ja, gelukkig al, want de gretig iets straalt er vanaf. Prachtig atletisch leperke. Zie het vanzelfs de grenzen op en dat brengt us bij Anne Galema, want die had je best nog wel wat te winnen. Ja, een hoop te winnen. 2 wiertsprong, daarvoor komt er net naar Griepsjerk. 1 sprong te gaan, of 2 Dat sprongen. Het hoeft maar 1 keer goed te gaan. Dat we naar de volgende 2 Kinderen nou dan die meters pakken. Ja, dit ziet er volle beter uit. Alleen nog het gaat echt uit koers. Helaas, helaas. Nou, dit is wel een domperke. Ja, dit is echt een domperke. 3 wiertsprongen en dat betekent dat Anne Galema Ja, en vrezen mij voor de concurrentie, want dat 8e plakje in het klassement dat staat nog wel degelijk op het spel. absoluut. Want Age Hulde natuurlijk, de topklasse, die stiet nog jochende. En die zal denken, prima, prima, prima. Want die heeft straks een afstand Van puttenstreep. 14 zo'n 40. Ja, dus die zet hem eerst denk ik op 7. topklasse. Als die 16 zo'n 40 springt, nee, die maakt iets meer. Ja, maar Nou ja, reken niet, als hij gewoon een 8 meter sprongje doet, dan is hij Anne weer voorbij. om precies te wijzen, het hij aan de verbijting is 16,78 nodig. Nou. Maar dat moet alleen al, want van hetzelfde gaat de AG 3 keer kop komt, maar laten we het net hopen. Maar goed, nee, Anne het net
net die wat er eigenlijk dwam moeten hier. Dat is duidelijk. En ook kan die alleen nog maar aanwacht zien. En ik ga nog maar 2 wedstrijden om het klassement weer een beetje op te leuken, om zo maar te zeggen. Ja, het is een kwarte, compacte competitie, maar net een soort ruimte voor een protamissers. Nee. Want van de halve wedstrijden die er leerd worden, tellen er zo'n besten. Je mag je dus maar 4 min aanstrepen. Nou, dit is een aanstreper. Ja. 3-0. Maar hij had ik nog een paar mindere afstanden staan. 1660 nevens mij en nog een. Dus ja, dan 1620 nog. Ja. Ja, daar ben je in de oorlog met mij. Er zal echt nog een paar klappers zo hinnen matten. Ja, zit erin alles mogelijk in die 2 wedstrijden. Die krijgt die 1660 nog uitstrepen en die 1620. Dus dan krijgt er zo nog pak een beetje 4 meter bij pakken. Ja. Maar het moet nou, ze staan er gewoon gebeuren bij Johan allemaal. Dat is duidelijk. Waar ze dus buiten post en aankomen dus sneeuwen. Je wordt door de weekend weer in Driels. Ja. En dan een weekend erop dus een weekje rust. En dan het FK. De laatste man van het eerste blok die in actie komt is Daan de Vries. Zit op dit stuit in de oorlogsklasse op het 4e plak 1620. En na hem beginnen we met een nijblok. Met topklassers, met junioren en met de vrouwen. Maar eerst Daan de Vries. Kan die hem nog op het podium springen? Dan moet het nou recht terug in. En dit ziet er net onaardig uit. Alleen het gaat wol uit koers. En dus blijft het bij die 1621. Blijft Daan de Vries 4e. En kunnen we u snel opmeidje voor de topklassers. En daar staat iemand op de batten. En dat is net de minste. Want zijn laatste actie in zijn actieve carrière hier, dat wie iemand die bekroond wordt met de Nederlandse titel. Bart Helmholt slutte zijn carrière in 2016 af. Eindige ex-equo met Nart Brandsma op 20 meter 41. Ja. Alleenig in Gering-Griepskerk. Alleenig de tweede afstand telt dan. Juist. En Bart hier iets van 90. En dat is een afstand die naar het ek springen kan. Maar die gang scheef. Ja, dat is ik zo. Dat is toch Dus ze hier exact dezelfde eerste afstand. Maar Bart pakte dus bij zijn aanschiet toen toch nog de Nederlandse titel. Precies. Dat is voor jou heel. Ja, dat is nooit weer. En nu staat Bart intussen in het klassement op het 3e plak. Achter de ongenaakbare Isbrand Galema. En is Nart Brandsma, terug de winst in het heidenskip, alweer teruggekomen naar het 2e plak. Maar goed, voor een herintreder die het 4 in het leeft had en dan gewoon op het 3e plak staan in de topklasse. Ja, keurig hè. Daar kun je toch alleen nog maar bewondering. Ja, respect. Absoluut. Ja, een Friese trui. Dat jouwt aan dat je een leper binnen die onder leiding in het klassement, in dit geval het juniorenklassement. Rutger Haastra van het heidenskip is de man in vorm. Jongetje 62 noteerde in het heidenskip. Ja. Dik, persoonlijk record. En dit ziet er alweer fantastisch mooi uit. Hè? Het gaat heel makkelijk. En weer zomaar over die 8 meter. Alsof het geen moeite kost. Nee, die is in vorm. Ja, het gaat heel makkelijk. Ik zie Jochetje 62. Het is natuurlijk een prachtige sprong. Bart Helmholt. Kan die hier voor zijn afstanddeel zetten? Bart Helmholt. Hij gaat uit koers, maar pakt wel vierst de eerste afstand altijd binnen de sector blijft tenminste. 3 ging die weer. Ja, absoluut. Ja, die had er uw zin hoor. En dat is mooi. Dat de matadoren die topklasse elkaar een beetje oppeppen. Wat dat betreft belooft dat een soort goedje wordt. Ja, moeilijk te zien vanaf hier. Aangehulder met Denno beziekje. Als het binnen de sector is, dan is hij in elk geval de eerste. Dat wil zeggen de eerste ontnota wie Santje nog fjouwer. Nou, dat is roem verder, want hij noteert de eerste 8 meter sprong. 18.06 voor Bart Helmholt. Dat is op dit stuit de eerste afstand hier in Griepskerk. Ja, we kunnen concluderen, denk ik, Frederik, dat er Joen vanuit de oorgangsklasse geen finalisten komen stellen. Tenminste, met we het net hopen, en dat bedoel ik net ten nadele van de reppers uit de oorgangsklasse, maar Santje 04, dat mag geen drempel wezen voor vaak qua afstand vertellen ze het net. Nee. Dus we gaan ervan uit dat dat 4 topklasses worden. En ze zijn er al 8, dus wat dat betreft belooft het een mooie strijd te worden. En Bart begint uitermate hoopvol.
Ja, San en uit koers. Ja. Loop dit is er heel terug. Ja, dat zit op 20 meter. Ja. Ja. Die heeft goede herinneringen. En misschien wel 20 plus. Want zij wist de vorige wedstrijd 10 dagen geleden. Nee, mooie sprong om uit te beginnen, want Bart ken je wel maar verder. Meter 61. Hendrik Westra is de tweede junior die in actie komt. Hier kijken we naar Hendrik Doept Westra. in de pols Burger en is gepromoveerd. Geert uit koers. Nee. En zo Hendrik Westra die komt krijgt het hoeswerk mee. Die zal in zijn tweede sprong wat oors betekenen maken, want te water. hier helpt het nog mee. Gaan we dan verder met Peter Faber. Peter Faber was in het begin van het seizoen staat in Wie de steeds, vrouwjes die het kleer. ligt tegenaan. Wist de Marije Rijtsma. 1867. En daarna werd Ik het best op even dreef, hè? iets Ja. stiller. Marije doet het Peter ik Faber. prima dit hier. Wie weet, hier in zijn Elke wedstrijd springt ze mooi om de prijzen. kan hij er weer wat van gaan maken. En hier komt Marije Rijtsma. Kan ze hier voor een dadelijk een leuke afstand del zetten. Ja. Dan wel even een stukje verder. Om uit te beginnen net zo'n rare sprong. De stok niet stil. En dat brengt ons bij Age Hulder op de vierde batten, want die kan nou weer een onval doen op plak 8. Age Hulder staat nu. Age Hulder kan die Fortendaleks? Nee. In deze sprong in elk geval net. Ja, is een van de vlugste klimmers van het hele peloton. Maar ja, zit ik in de categorie vliegenwicht. Dus die polstok kan net Safir. Hem zo weer te passeren. Maar ja, die jongen had echt al over de 20 meter lept. Dat Ja. hij er al is als junior. Dus ja, Absoluut. hij kan wel afstand deel zetten. Ja, dat stond bij Agen net al lezen. Nog twee sprongen had er ervoor, maar de eerste die misleert het dus. Zullen eens maar. Nou, kleine Dit is 20, Peter 30 Faber. meter. Won dit hier. Ik al een wedstrijd, dacht ik maar. Nee, Ja, persoonlijk record in het Heidenschip. Ja, op 24 juli is alweer even lien. 18 hij- meter zo'n en 60, ja, dat ben afstand. Dus, En hij is natuurlijk de plaatselijke favoriet, want hij lept hier van Ja. Gritsjerk. Dus die weet wat er mogelijk is hier binnen het goed is. de volgende bij de dames. Marije Rijtsma had de leiding bij de vrouwen met 12,51. Maurijn Poijs ging helemaal uit de koers als eerste met Alve 38. Al jaren ligt daar. Daar is het Anneke Broersma kleer. 15-9. En ik is Friese recordhouder naar Brons met Sjeum daar bezig met de polstok om die te zetten. En ik naar doet hetzelfde als bijvoorbeeld de Annegale, maar als een Bart Helm had, die stokken hoe griezelig uit zetten. En dan had de man inderdaad een soort van verleng. Eerder beneden om die stok Kijken naar Peter Faber uit Aldehoven. op de polshouder wat te houden. Die Denk- stok in de goede Ja, hoek ik te krijgen. denk dat Peter Faber de eerste is die het gaat. Er waren even Sjoen naar de vrouwen, even knikt. Opbouwende wedstrijd. Ja, Peter Faber Zonder de kar van van Aldehoven. Kan hij hier direct een onval doen op het baltje? Nee, nog net. trekt hem niet stil. Die 1867. Maar goed, eerst moeten En we dan natuurlijk, richt je weer op Anneke Broersma. kunnen plaatsen. Ze wennen het heet in Lemelerveld, maar liept bij Burgum. Aanloop is, En goed, die maar de had stad de staat stok ver. en kreeg de En, vierste in. voelt ook meteen dat ze los moet laten. Nou, dan bij de man die de smaak van de overwinningen te pakken kregen had. De winnaar van de laatste 2 wedstrijden. Ja, Een 21 meter sprong en een 20 meter sprong. Die 21 meter sprong telde voor hem Spieteke nog net mee van het klassement. nee. Want alleen nog de eerste 3 wedstrijdsprong tellen mij voor het klassement. En alles wat je in de finale springen is leuk voor de dijtitel, maar komt net bij het klassement. Nee, maar die had wel een lekker gevoel dat je het even doch, hè. Maar goed, En Gaat nou te vluggen hoor. ja, Viel dat ek. let hem erin. Hè. de laatste 2 wedstrijden wist te winnen. Maar hij is goed op dreef, hè. Jazeker. 7 en woensdag in het Heidenskip met 20. Ja, is ik zo'n man die het vaak piekt dat het mat. Ja. Ik bedoel, hoe krijg je het voor elkaar om op het FK in de allerlaatste sprong bij een Fries record kampioen te worden? Nou, dan ben je wel een ijskonijn, hè? Ja. Nee, dat zal het volle hem ooit weer nooit van. Die zo moet doen. En dat is hoe het ik nog lang niet uit weer heb. Dit weer pas je eerste sprong. Dan de klassementsleider Isbrand Galema, die mooi Denoy. Ja, zit even met het touw te griemen, want is de pols nou wel of net Voor naar de brand. los? Isbel Galema daar de volgende. Dat levert wat vertraging op. Touw. Er is iets met het touw. Los geraakt is. Ja, de carbonpolstokken Door de stok niet. die zitten om een touw, een lang touw. En na de sprong wordt dat touw broekt vanzelf om die pols weer om te loeken naar de batten. Maar En Ja. bij de dames. nou, ze hadden met de pakken. Maar het van de wal. Dan zie je het leren bandje om de stok.
En Marit van der Wal wist de eerste 5 wedstrijden. En hij kan dus nou echt zijn Sterk stok en prepareren. Even wat minder met Marit. Maar met hij dus Auke Zielstra. er weer helemaal bij. Gaat wat te vlug naar de andere kant. Ja, is ik zo'n junior die in het klassement echt de hete adem viel van de tweede klassers. Nou, ik vind het best een hele goede sprong. Alleen Had dus echt meters nodig. kan natuurlijk veel verder. En wat kan Marit van der Wal? Het 16:43 Ja, Schalo is. Want Het scoresrecord, dat is ook getwijfeld van haar. En als we dan kijken dat Marit van der Wal zeer dreigend in die stok zat en vaak uit de richting ging, ja, dan weten we dat 1620. 1620. mogelijk is bij 4 van Lindelwerp, 15 augustus. Ziet er goed uit, ja? Ja, blik Ziet er prima uit wat Marit van der Wal je doet. Dit is een heerlijke eveningssprong. heel gemakkelijk. Ja. Nou, net eens in de top, want ze had een heel eind topoer. Daar leeft ze nou bewust mee, want ze zei: doe zist het beleven dat er mee stilstaan bleef. Dan wil ik net het verwiet meisje kennen dat ik er geen top op hier. Dus ze zet hem er gewoon op. Oh, En als het een keer slaagt, dan had ze hem. En ja, nou had ze in elk geval een heel behoorlijk begin. zeker. En ik heb de indruk dat ze zelf nog een liedsklimslagje erin leert. Zo van, we sparren even de krachten van oren. Waarschijnlijk 4 pogingen die ik naar heb. 2 in de wedstrijd, 2 in de finale. 1549. Een mooi begin, hè? Keurig. Heerlijk. Ja. Even zien dat zij de basis alweer. Dat is maar 3 centimeter minder als Nat Brandsma in zijn eerste sprong. Ja. En voor de rest. Als dat een hele jongens aan bloed, dan kan het nou heel leuk worden. Dat is zo ze vertekenen, denk ik. Isbrand Galema. Ja, de vorige keer zei er van: ik wil eigenlijk dat scoresrecord wel overnemen van mijn tweelingbroer. Ja, En dat slagen hem op 6 centimeter nee. 21 meter 10. Formidabele sprong. ja, Een van de 4 21 meter sprongen die er dit hier nog maar maken binnen. ja. Hij had er zelf 3 op zijn naam. Hè. Dus ja, we kunnen linksom en rechtsom praten, maar hij is op dit moment wel de te klapje man. Absoluut. Ja. Straatlengte voorsprong in het klassement. 4 meter 77 voorsprong. En wat kan hij? Op 4 wouwstanden in het klassement op een net brons. Maar nou, dat gaat is dus enorm. Wist hij dus te winnen. Op zijzoos dan is het zelfs 6 meter. Ja. Nou, daar komt er aan. Daar gaat er al wel lekker omheen, ja. En die neemt hier dik de leiding hoor. Git komt in de buurt van die 90 meter lijnen. Nou, dit begint er wat op te likken. Zeker. En wat gebeurt hier, hè? Mijn riemer de Krol. Ja, keurig. Die meldt hem echt in het front in die juniorenklasse. Blijft nog achter Rutger Haastra. Die noteerde 18,04. Maar dit is een Santje metersprong. Of net geen 19 meter, 18 meter 97. Ja, keurig. We kennen niks jongen. 18,90 dus voor Isbrand Galema in zijn eerste sprong. 17 meter 26. Nou, dat is Dat is veelbelovend. Ja, dat is veelbelovend. Want hij wist eigenlijk al. Toen de wedstrijd voor Joen. Nou, die finale, dat zit wel oké. Dus, die zien En dan straks ook richting, kerst dus ik lekker 18 terug. meter gaan. Hier op terugbroodje. Als hij dat rechte Ja, zeg in beeld wel even de is met de coach. Hij, Hij leert zonder pet, hè, Joert? ja, die had er misschien niet toesleden. Staat derde in dat klassement. Dat ken ik qua zinnen. Eerste PD-moment. En misschien had er ook wel zoiets de laatste 2 wedstrijden die ik net won. Dus nou maar zonder pet. En stel ik zonder pet, ik win. Nou, Heeft zij haar afstand alweer gemaakt. Dus Dat brengt dus bij een oren plaatselijke favorieten. Ja. Femke Rispens komt hier uit Niehoven. voorbij de 5 Leert dus al jaren bij Griepsjerk. Stiert ook mij scannen letters in de lijst. En dat betekent dat zij de regerend Famkes kampioen is. Zij maakt het haar debuut bij de vrouwen. kan zij meteen in En haar eerste roert haar in de top. En Sjurres, de voetglieden voort. helemaal recht Komt nog wel over de lijnen van 13 meter. Maar voorbij. ja, die sprong is toch een beetje de kracht uithellen. ja. Ik wat Briek. Auke Zielstra Maar- kan nog tot 13 meter. Groot talent. 84. Stond vorige week nog een artikel in de Telegraaf. 20. Oer, Femke Rispens. Oer het vierde hebben hier in Greensland. Ook het huis. En dat vind ik wel even leuk. En Wietsenhouta, hij ligt. Ja, wat kan Wietse nou daar? Ik zie een ruwe bolster. Ja, Goed. Dit geweldig uit de slof zitten kan betien. En dochter dat jaren. Nou, had er hem recht hoor. Wat Zo zit er dreiging. net dichtbij. Gebeuren. Waar het niet dat ook hij daar. Hij wie verliezen hier misschien wel de verrassing op het NK. Komt tot 13 Terug de Grutte, Hollandse favoriet, Reinier Overbeek. Op een paar centimeter na Bietenheljen. ja. Potma.
Sprong voor het eerst in zijn leven oer de 20 meter. Verbeterde zijn PR mij meer dan een meter. En dit is Freek Kramer. Ja, rappe klimmer. Zeker haar goede afstanden mee. Maar hij mist nog even het rugtespoor. Tot 14,78. Vaak 14 meter sprongen. Femke Rispers noteerde bij de vrouwen 13 meter 15. Zit er voorlopig op eerbiedige afstand op de tweede plek achter Marit van der Wal met die 15,49. Dus prima gedaan. Daar dus voor Sietke Bokma. En wat kan zij meteen in... Maar staren gewoon feels dat er wat meer om zit te komen. Absoluut. Is ik qua temperatuur nou perfect hè, om te lopen. Heerlijk, ja. Misschien op zo'n oor, we zo'n een beetje drukkend. Wat benauwdig. Nou, dat is nou zwitterig. helemaal fut, wat plakkerig hier en daar. Ja. Maar de omstandigheden nou die binnen om te dromen. Korte broek waar, geen en een lekker temperatuur van, ik denk een 21 en een hele graad. Sigrid Bokma. Kijk hier van de toppers bij de vrouwen. Kijk hier voor het dadelijkse wat deel zit, het lijkt er wel op. Oh, Ja. Ja. Herpakt dat weer goed. Goed begin. En die neemt hier in elk geval de tweede positie oer van Femke Rispens. Sietke Bokma dan bij de senioren. In Verline Eck. Freek Kramer. Famkes kampioenen. Sietke Bokma staat ook goed in het klassement. Studeert intussen, toch in Wageningen. Ja. Dus ja, dat maakt het voor het trainen wel eens wat ingewikkelder. Precies. Beste zoekprestatie, niks mis mee. Maar zij zit altijd bij de top 3, top 4. En is dus ook een potentiële kandidaat voor het NK. Dus ook hij, Sietke Bokma, staat echt Ja, eigenlijk springt ze altijd best wel redelijk vlak. Hè? De echte uitschieters bij haar, die zien we nog net. Maar die kan er eens een keer uitkomen, dat stinkt blikje in het. Als Famke sprong ze al 16 meter te zien. Ja, Maar dat is alweer even niet, hè? precies. Het zet nou een PR van 16,26. Voor mij dat vorig hier of die de folie hebt. Tessa Kramer, want zij wisselt dus even. Minne Smit van Weesem. Minne Smit. Ken Minne Smit hier? Oeh, nee, krijg net. Maar Ek een jonge man die het geweldig uit Helly kent. terug in het water. En dat brengt us bij Sietke Bokma, Bij de Dooip, de broer van Sigrid. water. En Sietke Bokma, ja, dat weer de man die de eerste 2 wedstrijden op zijn naam schreeuwen. Ja, En daarna toch even een beetje wat in de lijn te bedarren. ja, maar waar je het jongens ziet, er direct ben goed bij. Wat dat betreft, die sprong is nou verder van perfect. Ja, zak het voort naar onderen. Ook heel laag in. Ja, dan weet hij, dan is het Nee, hij weet met het onleid en hij kan hem focussen op zijn tweede en derde sprong. En als het hest toen meestal van Stinks, die koen zijn niet wel een enorme vierde sprongmaatje, dan vind ik dat ik van Tessa Kramer. Ja. Maar die enorm lekkere oren van haar, als ze die oren omzetten kan in een goede i-sprong en rap omheen, dan is Tessa ik zo'n dame waar ik van denk blikstender. Er zit van mijn gevoel meer in dan de 15,30 die ze nou heeft als PR. Dat kan wat mij betreft wel dik hoe de 15 heel of misschien wel richting de 16 meter. 16 meter. Maar ja, dan moet het wel even slagje. Prachtig hoor in en suggeren zo aan. Ah, ja, schande. Ja, de 3 ging er. Docht een Proton Atletiek had dus ook een geweldige loop. Ja, komt er nou achter? Zij studeert elders. Ik wil in Amersfoort. Oké. Maar ja, traint dus in verhouding minder met klimmen en dergelijke. En zij komt er nou achter dat zij moeite had om die enorme voorwaartse snelheid om te zetten In de klim. in de onwaartse kracht met klimmen. Ja. En daardoor gaat het wel gauw eens scheef. Maar als zij die pols erop krijgt, want die kennen heel lang voorstaan, dan kan zij extra weer 15, 16 meter leppen. Precies. Echt nog even En je dat zo omwisselen, hè? Tenminste, ik had ooit op mijn programma staan. Nee, nou is Anje Bergsma, die is na Tessa. Ja, klopt. Als dit het bij die was? Maar dat mag het niet. Is dit goed? Precies. Zoals ik zei, dus even omgedraaid naar Tessa Ja. en Anje. Nou, wat kan Boa Westert, de laatste junior in de eerste ronde? Smittenwater, hier kijken naar Nou, die kan in elk geval droog naar de andere kant komen, maar krijgt geen tijd om te klimmen. te kunnen maken. En dan kunnen we daar melden dat Rutger Haastra naar de eerste ronde bij de junioren onder leiding gaat met 18.04. Tweede is daar Riemer Durkrol, Santjen 26. En het derde plak voorlopig is voor de plaatselijke favoriet Peter Faber van Aldenhoven met 15.57. 17 meter 26.
En bij de En Rutger Haanstra aan de leiding met 18. senioren, topklasse, ben ik toch wel nieuwsgierig wat we verwachten mij van Tewes Hopma. Ja. Maar die zag ik net. Bij de senioren topklasse. Die hak ik net, jongen. Want daar staat Jan Teerde Nauta. Hey. Teerde Nauta, wat hij ervan gaat maken. Dan lijkt het erop dat Tewes even een snipper heeft, Joert. Dat kan natuurlijk. Misschien even op zijn koosje. Van 20 meter 73. Zo bezig graven, zullen we zeggen. Ja, die staat nummer 1 in het klassement. Ja, ik zo krijg ze. Ken ik nog wel wat afstand broeken. We zullen eerst bij de Framkes. Bij de vrouwen. Anje Bergsma. Oh, ze geven het eigenlijk. Nee, dan geven we naar Jan Teerde Nauta. Komt Jan Teerde Nauta. En kan die hier dan weer eens een keer een lekker afstandje noteren. Nou, heb ik hier prima. Ja, keurig. Jan Teerde Nauta. Geert Ek richting de hege Sandje, lege 18 denk ik. Bij de dames. En die ken, maar die sprong wel verder. Zij ligt bij de derde. Na Ja. 1 ronde 13 meter 15. Sigrid Bokma op plek 2. 14.03. Marit van der Wal aan de leiding met 15 meter 59. Nou, we hebben iets met Galemation natuurlijk, hè. 1890. Bart Helmholt, begon ik lekker. 1806. Dit verhoop je de 10 man, met name Tot 3 maakt dat nog trotdrukken kennen in die tweede poging. Dat ze dan een goed vervolg aan kennen. Jan Teerde Nauta noteert Sandje 94. En is daarmee op dit stuit de nummer 3 in de topklasse. Ja. Maar ik denk dat we in deze ronde wel eens wat verbeteringen verwachten maken. Want de meesten weten nou ongeveer wel wat de stok hakken. En voor het klassement hebben ze alle meters nodig. Dus Ja. er zal uitgebouwd worden. Allereerst, dat zal het stripje wezen. De middelste batten, daar staat Rutger Haanstra alweer klaar. De junior die het onder leiding gaat. En hier op de voorgrond zien we in beeld Maureen Poys. Eerst Rutger Haanstra. Nou, deze sprong die kan gauw in de prullenbak. Ja, ik heb me wel een beetje voorstellen van Rutger dat ik denk, we zetten straks nog finale op scherp. Want die 1804, dat is titel weer heel goed. Maar wij willen graag naar Bart Helmholt, want Ja. die staat op het punt te beginnen aan zijn tweede sprong. Begon bij 1806. Had je er dus in het verleden vaak al roem over die 20 meter west. Maar ja, dat is voor hem echt geen ABC'tje meer. Nee, Zit er meer in voor Bart Helmholt. Nou, net in deze sprong. wat dreiging, hè? Poep, poep, poep. Het gaat om centimetertjes. Ja, Nee, hij bewaart het van zijn tweede sprong. En laten we voor hem hopen dat het er weer eens een keer uitkomt. Maureen Poys. Ik krijg net. Nee, hetzelfde als Bart. Wel, de dreiging, dat stinkt. Ik heb er alles voor zien dat het fantastische spatmeesken binnen. Dat ze hun goed rijden kunnen in de polstak. Maar ja, dan moet die polstak wel lekker even door de derde punt gaan. En bij beide atleten gebeurt dat nou correct net. Heerlijk hoog in die stok komt. En misschien daardoor ook wel. Maar de vrouwen in het bedrijf is even naar de tussenstand gaan. Marit van der Wal, de vierde aan de leiding, 15:49. 14:03 van Sigrid Bokma, de tweede positie. En de derde positie, Femke Rispes, met 3 meter 15. Dat gaat per meter haast, hè? Ja, precies. Dat kan wat positie 2 en 3 betreft misschien er wel wat bij. Maar ik deed heel natuurlijk, zijn nog 2 pogingen de meeste. En Marije Rijtsma met Tenno als eerste bussietje. Hendrik Westra van Burgum begon bij een wiertsprong. En die maakt dan beziekje bij de junioren. Zich in de top 3 te hebben. Rutger Haanstra, dat is een leiding. 18:04. Tweede positie, Santje 26. Keurige sprong van Riemer Durk Knol. En de derde positie op dit stuit 15:57. Peter Faber. Hendrik Westra. Die zit wel heeg, maar net riocht. Nee. En dat betekent voor hem de tweede wiertsprong. Daar weer opnieuw proberen. En Aangehulder is er net ook een stak terugkomt. Aangehulden, nou toch ik heel interessant, omdat hij gewoon weet, dit is de koers. Hey, Anne die treiken te wedstrijd om zich weer in die top 8 te hebben. Tweede sprong. Want Maar de eerste sprong dus kreeg hem net op de derde punt. wat actie. Kan er wel wat gebeuren. En dan ging ik het al vanuit Frederik dat er nou voor hemzelf min of meer op 17 dan maar een Santje een heel.
om in ieder geval eerst in die top 8 te hebben. Om ik de druk op orde te houden. Dat geldt Ja. voor Marije Rijtsma. Zo je denken. Als even andere dames in de top 3 wil hebben. Dus jongen, eerst even wat Marije Rijtsma in petto had. Zijn we voorbij de 14 Oh, meter. Nou, Krijgt wat meer, tijd, redelijk maar richting 30 meter en daar gaat Agehulder. Wat kan Agehulder? Hulde dan daarbij. Ken hij nou een derde punt? Nou, Hij gaat wel een derde punt, maar hij gaat echt een eind uit koers. Nou, hij zet in elk geval een afstand del. ja. Hij kan die 14,47 afschreeuwen, dus hij pakt hier sowieso een paar meter erbij. Ja, En dan zullen we dadelijk even rekenen. 1628 het er nodig om Arne op dit moment het achtste plekje weer voorbij te gaan. En ja, dat zilver is een beetje spannend, denk ik. Ja, dan weet ik naar de brandsmoke ook. Ja, er moet even wat gebeuren. En zoals Jan Nauta, die hier nog geen zesde afstaan. in het Heidenskip. Noteerde niet correct Santje 94. Hij zit er mij voorlopig stevig op het zesde plak in het klassement. Hij komt nu echt boven de 110 meter uit. Ja, Lopen, zo zijn we ook verwend. Maar nu zitten we in ieder geval tot afstanden die echt wel hoger kunnen. Maar we zijn er natuurlijk nog niet. Het kan zomaar, de tijd kan in één keer keren. En dan jutten we elkaar op. Of jutten ze Ja, Agehulder, Santje 61. ja. sprong naar de andere. Die maakt het een klapper. Ja, dan pakt er een... Meer dan 3 meter. Later in de eerste ja, en 90 centimeter wat ze gaan doen. plus minus. Wasprong nou op een galen maar dit klassement. Peter Faber. 15. Peter Broert in de Kan stok. die hem nou verbeteren? Ik denk het net, want hij glierde direct al een eindje naar beneden. Ja, Baaltek. Precies. Ja, wil je voor eigen publiek graag wat shellnitten? Ken ik volle meer. Maar dat zal er dan toch even op sparren maar te van zien treddensprong. Naar het Bransma dan. Zijn eerste poging, ze krijgt weer 15 meter 52. Nou, we weten vanuit dat is puur voor de statistieken. Maar ik denk dat Anneke Broersma krijgt even Ja. verder gaat. En die gang in haar eerste sprong te wetter. Peter Faber, 15 meter 45, maar had al die 15 15, staan, blijft dus 44 voor Peter Faber verbetert hem dus net. Die sprong is weer Anneke Broersma gaat nou wel over het derde punt en over de 3 meter. die 15 misschien nog te pakken, maar ik Nou, dan net niet. is er misschien een bedreiging voor Femke Rispus. Die staat op dit stuit nog op het derde plak, maar die 15. Ja, precies. Ik denk dat het correct wat minder is. Naar Brandsma, de uitwerker, daar bij de senioren. Laten we hopen op een goede vierde sprong vanuit Bransma dat er die wedstrijd even helemaal iepen brekt als het ware. Daar zitten we eigenlijk een beetje op te wachten zien. Verdedigen. Kijken of die hem dan Het is nog een beetje ziekje. Nou, naar Brandsma zit. hoe ligt het dit? in de Nou. stok. Nee, hij feelt het. Het shot er wel van. Ja. Ziet er fantastisch uit. Hè? Hij Precies. zit echt zomaar een eind omheen. Alleen nog, ja, die richting, dat is toch verhipt en moeilijk. Dat is, al die jongens die polstok zijn in het wetter hebben, Ja, had daar de meeste moeite mee. er hoeft Want maar er iets kan te gebeuren. in die zweeffase zo makkelijk wat uit richting gaan. Ja, het is ook een beetje Russische roulette als het ware, hè, wat ze doen. Want die staat Nou ja. zo op griezelijke vier te Het is zetten. haast poker niet. Het Maar- is bloed en gok. En als dat net doet, dan zal ze nooit die 21 meter springen. Hè. Dat is het dilemma. Ja, en zo heeft zelfs in de gedachten om natuurlijk ooit de 22 meter te trobrekken. Dus ja, dan moet je die risico's ook wel nemen, voor je dat ooit realiseren. Auke Zielstra, De Silstra. Rustige oren in, heel rustig, te rustig. te rustig. Ja. Ja, dit weer een mooie season. Zou Helly ik maar eens de krant in de brievenbus. Dat braaf geweest, hoor. Dat mooi. Dat moet echt even oorzaken. Dat moet even onburger worden. Dus gaat daar inderdaad te water. Dat kon eigenlijk niet goed komen. Isbrand Galema die zich prepareert voor Sint-Waardensprong. En we zijn natuurlijk echt heel benieuwd wat Marit van der Waldwag giet. Want dat ging wel heel makkelijk, hè, die 1549. Leert nog een slagje rennen. En ik denk, zegt je zo aan de 20. Het scoresrecord hier Die had motivatie van haarzelf. 15 augustus 2015 heeft ze dat weer. Nou, dat 4 wielen. 4 violin, dat is toch een mooi moment om daar 4 letter weer eens een beetje mee op te dwalen. hier 16 meter. En dat zullen we natuurlijk makkelijk kennen. Nou, zo net al 15:49, één klimslag erbij en zij zit daar. Had 4 en 4 wij de langste stok van alle vrouwen. Maar die enorme top erop. Ja, Rieke Durkral ligt vierde in het klas. Ja, zei ik maar toch maar leren om mijn zulke stokken om te gaan. Dus zetten er elke keer maar op. Dus ik ken natuurlijk ook zeggen van doe maar wat kwatter, dan zit ik jij er in tapje. Maar nee,
Ze denkt vooruit. Precies. Kijken we naar Mark. En Ja. dat ziet er weer heel goed uit, ja. Maar ze viel echt al toch weer wat uit. De koers komt ongeveer op dat baltje. Dat leidt al op die 1549. Ja. Ja, maar keer verder niks hoor. Nee, ik denk zelfs dat ze justjes verder is. Maar ze wil graag ietsje stariger roeren, want Ja. klimmen ken ze als de beste. Ja, want En een seconde extra tijd, dat kende je een heel klein skill in zandbed. precies. En ik nou niet zomaar een slagje erin, hè. Dat is, ik denk net dat het gemakzucht is, maar meer een beetje van, ik wil die ultieme sprongmootje en daar spar ik dan mijn krachten maar voor. Want het is natuurlijk wel 4 keer een enorme krachtexplosie. Nou, 1536, 1549, weer een geweldige serie van Marit van der Wal. Keurig. Ja, zij wil meer. Hier komt Isbrand, Frederik. Hebben we dat net weer? Ja, kan die een onval doen op het schoonsrecord? Isbrand Galema, daar gaat er mee. Hè. Zie je nou die achterom en daar gaat Isbrand Galema naar de topkapitein. En daar is hij. En nou ben ik benieuwd. Geweldig, geweldig, geweldig. Vorige keer wie het 21 zien. Ja, Daarom had hij dus steeds die pet op. En als hij het toch likt het zakken makkelijk, hè? Dat mocht wel weer iets. Jongen, wat is die man in vorm? staat de Shane hier wel iets naar links. Maar jongen. En hier Riemer Dirk Krol bij de junioren. Lekker bezig. Die richting die 18 meter. Nou, weer een hele hege zandje, hè? jazeker. Verbetert hem. Ook record 1777 Riemer Dirk. En zien PR leidt op zandjes aan zondag. Dat legde er toen in het heidenskip. Toen Ja. we er helemaal stilstaan. Maar dat is weer even link. Onder elkaar 20 meter 59. 20 meter 59 kunnen we noteren voor Isbrand Galema. En die maken dus toch weer een klapperke in het klassementje. Want Ja. dat is Onvoorstelbaar. dikke hele meter. 17 Ja. meter 63 voor Riemer Dirk Krol. Ja, joh, die Ja, die druk komt er ook op. hier al een gemiddelde, die is met Galema's klassement, gemiddelde van 20 meter 74. Dus ja, dat moet nu ook gebeuren. En er komt nou dus gewoon, Ja, woensdag ben ik. ja, er komt nou dus, ja, Vandaag. die 20 past er dus weer perfect tussen. Geweldig, wat een constant en goed seizoen voor deze knaap, voor deze toprapper uit Warkum. Prima, in Aalst, dan ben ik er weer. Riemer Dirk Knol hebben we dus bij de junioren, jongen. Ik dat weer indrukwekkend. Zandje trein, 60. Dus in elk geval zien we de sprong van dit seizoen. Ja. En het is maar correct minder als in PR. Ja, super. Femke Rispens. Nog altijd de nummer 3 bij de vrouwen, maar die 13 meter 15. Daar ken ik nog wel wat bij. En hoe Ja. gaat het nou? Nee, ze klimt hem achterover. Nee, deze sprong gaat te wetter. Maar voorlopig staat ze nog altijd op het derde plak en maakt het dus kans op de finale. Overgaan, een beetje ernaast te klimmen. Nou, de eerste 20,5 meter sprong is een feit. En dan kunnen we concluderen dat de wedstrijd echt iepen is nou, hè? Ja, gelukkig al. Dan ziet hem op de wacht zien. En dat heeft dan de leader of the pack, om zo maar te zeggen, Isbrand Galema, die heeft dat zelf maar even in dat we kleer. En dan was je dat man, dat is Frederik Kramer, Sietse Bokma en Jan Teer de Auto, daar een mooi vervolg op, weet het Jan. Eerst Frederik Kramer. Nee, Ken ik net. correct net voor het derde punt. Want het vijfde stekje, want we naderen natuurlijk ook al bijna dat de tweede ronde voorbij is. Dat ligt tot nu toe nog op Volkert Veldstra, 17.04. En dan kunnen we toch nog steeds concluderen dat oergangsklooster Volkert Velstra met die Santje 04 op dit stuit nog in de top Ja. 5 zit. Dat is eigenlijk net zo'n goed teken, met alle respect. Maar goed, het is wat het is. Eerst niet zijn auto. De vorm, maar als Oeh, die misbreek. gaat nou een heel eind de andere kant uit koers. kan bedreigen. En daar heeft hij nog een aantal weken voor. En had dus Maar dat nog de een wedstrijden kans komen, zoals oer 5 om september het wat WK, onder het klassement te doen. september het Nederlands kampioenschap. De meesten zullen nog Is al, in potentie natuurlijk een van de toplepers in Friesland. niet door. Maar ja, had in het vorige jaar een knibbeloperatie ondergaan. Een stukje meniscus eraf knipt. De grote kampioenschappen. Ja, Dus nee, is ik nog wat om het herstellen. Wordt dus nou ja, overgeslagen. Had er gelukkig geen les meer van, zei er. nee, hij liept in ieder geval onbevangen. Ja. Natuurlijk hopelijk wel weer Hier zien we weer en een win. Sigrid Bokma van Hielpen. Nou, die begon ik mooi, hè. Maar die 14 meter 0 treien. Witsenauta. Ik zei dat die daar een mooi vervallen voor Jan Ken. Ik wil er nog voor hem daar noteren.
Voor hem staat de limiet nog de 15,57. Ze stiet hem uit tweede, maar het gat is wel heel groot. Nou, Neemt wel risico's. Nee, ze kan zelfs nemen over. ziek het de grens op. Ja. Wat het ik doe aan. Blijven loslaten. We praten zo verder. Maar het weer correct te vier deze keer. Maar helaas een sprong. Maar Sigrid Bokma blijft natuurlijk. En dan stiert op de eerste batenkleer haar broer Sietse Bokma van Hilpen. En die wist woensdag ook al voorbij de 14 meter wederom te springen. En die Kan daar dus zal net tevreden wezen met die 16:48 uit de eerste ronde. Met die toch matige insprong die het fort naar beneden zakken. weet wat hem te doen En staat. dat is toch vaak de angel die er fort uit gaat. Ja. Die insprong is misschien wel 90% van die sprong. Zeg, ik ga even de hand nou droeg hier, want dat die natuurlijk een beetje gelet binnen. Er zit aardig wat hars op die polstok en dan begint dat te glitchen. Die hand weer binnen. Maar ze ben ook goed droeg, die sprong weer goed. Alleen nog, ja, dan wil ik het een stak net mooi. Maar het weer aardig beter als de eerste Die sprong. sprong, dan keer de wijde gewoon. Alleen nog, ja, zo'n die eerste mini-sprong, hij is eigenlijk een sprong vergriemd. En hij is nou zoiets van die stok, stiet dan net helemaal goed. En hij had er nou dus nog maar één sprong van om daar iets moois van te maken. gaan doen. Maar met 1794 staat Jan Teren daar nog. Minne Smit van Weesem dan, op de middelste batten bij de junioren. X-man dit, puur gok, die stok heel vier, leger in. En dan maar Sjen om erop omheen te komen. Het is een gok, maar altijd slagend dan hij meteen een hele vierde sprong. Dit ziet er goed uit. Als het dan eenmaal Ja, Ziet er heel goed uit. Prima sprong. Ja, Die gaat ek naar die centimeter daar. En meldt hem dus in de top 3. zeker. Ik denk, ja, dat is beduidend verder dan Peter Fabers, dat ik het iets gehad. De tweede positie 50-57. Dus dat er goede zaken op dit stuit. Want de beste 3 junioren dus in die finale. Dat ziet er altijd goed uit. Dan komt hij ook altijd gewoon een heel eind. Komt nu Wil van nou ik in uw scherm gewaar worden dat Tevens Hopman in die aanmeld had voor deze wedstrijd. De man uit Haas. niks mis mee. Want In het heidenskip kwamen nog oer de 90 meter, dat weer zien eerste van het seizoen. Ja. Maar dan hij hier er ook al wezenlijk aanmeldt, want hij had nog wat last van een onwillige liskblessure. En zal geen risico's nemen willen. Nee. Tessa Kramer. Ken zij die geweldige voorwaartse snelheid een keer meenemen naar boven in de stok. Tessa Kramer, dan daar bij de dames. Nou, dit ziet er Ja. een stuk beter uit, hè? Dit ziet er Zo. veel beter uit. Dit wordt een persoonlijk record. Dit is 16 meter. Eline. Hier is de volgende. Daar is hij in één keer. En je viel het wat doorkomt, hè? We zijn in haar eerste sprong. Nee, het zie je hier. Want toen sprong ze al over de 15 meter. Oké, zo lang zit het record al. Dat zei ze. Jeetje, midden. 2020. of zo. Ja, dat is een unicum. Tot 15 meter 88. Zo. 15 meter ja. 88 voor Wauw. Tessa Kramer. Een dik nieuw persoonlijk record. En de nieuwe lijster bij de vrouwen. Ja, dat is ik wel weer heel aardig, inderdaad. Nou. Hele mooie sprong hier dus. Zo, voor, Tessa nou, dat is toch Kramer. een trainer PR van de jongen al, maar het rijden hele mooie afstand. 80 springt. Jan Terenauta in de topklasse. Kan die zich ik mengen in het geweld erbovenin? Nou, Jan Mooi. Teren maak het Mooi. meters. Ja. Ja, weer verder hoor. Noteerde is correct al Santje 94. Ja, Komt nou oer de 18 meter, denk ik. ja, dan ligt het wel op. Dus docht ik goede zaken. Ja, Sowieso voor het klassement, maar ik voor de kans om finale te helden. 18.06 wie nota tweede plak voor Bart Helmholt. Maar dat kan wel eens gevaarlijk worden nog. 2010 inderdaad, 30 juli 2010. Toen wist 2010 werd je op leerpte ze al in Boetenpost, notabene als famke zijnde. ja. 1539. Ja, Zie je hier oudere record wat je even uit de boeken hebt. ja, en dik hè. En, Mooi, hè? en roem. Ja, en de 16 meter zit er in. Ben ik van overtuigd. Nu dus 10 jaar later. En misschien springt Joel, zij wie weet. 1588 en neemt gewoon hier bruut de leiding over van Marit van der Wal. Ah, mooi. Heel mooi. Meteen even appen denk ik naar... Nou, hopelijk is Anja Bergsma van deze afstand net al te botskrokken. Want voor haar zal zo'n afstand, met alle respect, er nog net in zitten. Wil Jan Terenauta 1828 noteren? Mooi, ja. Oh, dit gaat direct al mis bij de insprong. Ja, dan is de sprong wij. Is er dus niet Voor bij. Anja Bergsma. Had nog geen En cadeautje van zij had nou haar Dan het cadeau tweede van wie het Tessa, sprong. 1588. Prima Nou, dan is op dit stuit Tessa Kramer wel de verrassing van de Jonne. Ja, zeker weten.
18,28 meter. Kijk, dit willen we natuurlijk zien, zulke sprongen. En dat betekent na 2 rondes, daar bij de dames topklasse, dat Tessa Kramer... Dan word je eens op voor de derde en laatste ronde in deze categorieën. Senioren topklasse, junioren topklasse en vrouwelijke topklasse. En dan zullen we weer terug naar de finale. En Bart Helmholt. 18-0 en een wiertsprong met een protte dreiging. Dat is het resultaat wat nota. Ik hij zocht natuurlijk. Wat is Brent Galema doet? 20-59. Ja, dat gaat ze met lietser maken worden, Bart. Prima oren, mooi. Dit ziet er beter uit. Dit ziet er volle beter uit. Want kom je weer een 20 meter? Ja. Dit komt in de buurt. Absoluut. Hij herovert het tweede plak wat er niet krijgt. Kwijtrekken oriënteren auto met die 1828. En dit is een afstand die echt Bart prima broeken kan in zijn klassement. Zeker. En hij zet de druk weer op naar het Bronsma. Ja, want het gatje tussen Nart en Bart is ik met 62 centimeter. Dus 1992 voor Bart Helmholt. 19 meter 92 voor Bart Helmholt. Nou, dan moet Nart nou wel echt ontwerpen. Van het tweede plek. In het klassement. Rutger Haanstra. Rutger Haanstra, Die beziekert het vanzelfs, want stiert al onder leiding met die 1804. Die had al 18-0. Maar noteert nou 2 wiersprongen. Ja, en bij de junioren daar dus derde in de spit, 17.03. Riemendur Krol op 2, 17.63. Rutger Haanstra blijft. Bart Helmholt koe een 18 meter 26 voortschreeuwen. Ja. Bij de senioren En topklasse. pakt daar dus een lichte 2 meter bij. En dan is hij op dit stuit, na 6 duels, naar het Bronsma voorbij. Ja. Maar niet mij nog. Maar die moet met hier in het hand, Jan. Ja. Dat is wel prachtig. 61 en vol. Nou ja, Eerste Hagen nog even. Komt. Die jongen die staat nog steeds vijfde, 17.04. Maar er komen nog zoveel die daar nog makkelijk aan voorbij kunnen. En, Ja, het is met mooi dat we verstand zo'n moeten gaan brede letten. groep kregen hebben, want we gaan toch wisselende dijwinners. Het klassement golven wordt op een del. Ja. Hij jou een keer een minder dij, dan kun je op zat draaien plakken een zakje. En dan kun je echt in iedere wedstrijd weer rechtloeken. Afstand genomen. Maar zo horen ze me kwam wel op scherp. Nee, absoluut. Virtueel gaat naar het En dat veel uniek een beetje. Deze wedstrijd is nog lang net ten einde. Die begint nou lekker op stoom te komen. En de afstand wordt steeds beter. Hè? We hebben die 2059, we hebben die jochentje 92. Een 1828 van Jan Teer de Nouta's derde positie. Dus dat begint er echt op te likken. En Maureen Poys dan. Ja, och, die lit het fort al lezen bij de insprong. Ja. Slipt fort. En ja, ik krijg dat ze echt wat licht lest had van de ribben. Ja, dat lijkt natuurlijk echt net noffelijk. Nee. Soms dan wil het wel in één keer. Nou, Nee, die rent je wat verdrietig. U is voorbij. Dus die Ja. moeten we maar even gebeuren. Wij zeggen een Hulder. Het lukte vandaag nog. Santje 69 als eerste afstand. Bij de senioren. kan die daar nog wat om vastplakken? Oh, kan hem verdikken, wat scheelt het? Het scheelt haast niks, maar dit kinder, hè? Ja. Een stok in een ronde klimmen en dan ook nog recht toe, maar dat zie je er nou krek net in. Want dit is voor hem natuurlijk de perfecte omstandigheden. Hè? Ja, 1761 is natuurlijk niet een hele verre afstand, maar daarmee staat hij wel vierde. En ja, als je zo'n sprong laat zien, dan mag Hendrik Hulder Westra even mee, van naar de Burgum. finale. Aan de andere kant, Die zet nou 1761, die is ook zijn eerste afstanddeel naar 2 wiertsprongen. en zijn eigenlijk geen finale waardige afstanden. Maar goed, met zo'n sprong. Maar het zal hem net bij de finalisten brengen, want de derde afstand bij de junioren op dit stuit is die Santje 03 van Minnesmit. Ja. Achter Santje 63 van Riemendur Krol. En Rutger Haanstra die het over de 18 meter leepte. 18.04. En Hendrik Westra tot 15 meter 36. Stond Peter Faber en lange tijd derde met die 15.57. Inmiddels is dat aardig. Maureen Poys kwam toch nog tot 12 meter 52, maar goed, daar zullen ze net volle boodschap aan haar. Nee. Genoeg om daar aan. Voor haar is dit een beetje een sneuwe jongeman. Want ze was al licht geblesseerd en die derde sprong, daar had ze echt last van. Dus dan hoop je dat ze net de volle hinder had van die blessure. Wat kan Marije Reitsma? Zit op nota 6e
Marije Rijtsma. En kan daar niks aan toevoegen. Dus Marije Rijtsma mist echt de vrouwensfinale. Ja, Ja, daar gebeuren natuurlijk spectaculaire dingen in die klasse. Daar moet je echt 4 wel in Ja, meedoen. ik zou zeggen, de drempel van 14.03 voor een tweede plakje, voor een finale plakje, is ik hey. Hè? Daar markeert niks hoor. Een van de betere wedstrijden daar bij de vrouwen. Octavia, ik ben al zo goed hè, in die automerken. Wat is het antwoord van Nart Bronsma op die sprong van 1992 niet correct van zijn oud trainingsmaat Bart Helmholt? Ja. Ik ben er nooit zo goed in auto's. Ik weet Nart niet Bronsma wat had voor auto ik als zelf heb. zesde afstand staan 1834 in het klassement. Dus ja, precies. Hij zil dus echt richting die 9 meter tamatten Zeker. Maar ik weet om dat Bart ik weer bij te helpen. neergezet. Dus hij staat hier voor bij de ingang. Ja. JD 206. Heel dik in het jochetje zelf. Dus Nou, als die mee daar- Eigenlijk gewoon een 20 meter materiaal zijn. dan is clear. En in potentie kan hij dat natuurlijk. Ja. Nou, En we Dit willen ziet graag er wel naar de goed finale. uit. Dit ziet er Zeker. prima uit. En daar gaat er. Ho, ho, ho. Nou, dan we de richting, maar dik onder de 9 meter in elk geval. Absoluut. En daar ben wij blij om, want dan gaat hij in ieder geval lekker maar naar de finale. Maar uiteindelijk Frederik dacht bij mij dat de vierde komt. Ja. Hij ging meer naar rug dan wij dachten in. Wat kan Peter Faber? Oeh. Wat kan Peter Faber? Nou, ja, die maat ik oer de centimeter. Ja. Had hij meedoen wel in de finale hier op zijn tussenbatten. Zeker. En Peter Faber stiet trend in het klassement. En die had jongen dat door die geweldige afstand van Riemen door de knal. Dat hij op dit moment vierde stiet in het klassement. Dus hij biedt in ieder geval goed van de mouw. Maar ik van hem, dat terugste spoor, dat slag er net helemaal. Behoorlijk naar links. Want met die 19 meter 34 komt hij op het derde plek te staan. Op de 19 derde meter plek 34 kunnen we noteren voor Nart Bronsma. is daar dus de te kloppen. Die houdt de skeer behind dus, wat betreft Bart Helmholt. En Peter komt tot 16 Ja. meter. En steert voorlopig te redden in de wedstrijd. Dus, en daarmee dus het Maar wat een heerlijke finale krijgen we, hè? Isbrand Galema, Nart Bronsma, Bart Helmholt. Ze gaan alle hier mooi. is dan daar weer De meesten. Alle jongens met PR's van oer de 21 meter. Precies. stand voor Anneke Dus er kan nog hele mooie dingen gebeuren voor jou. Anneke Broersma. Maar het zit nog niet super Die lekker. kan echt 14 meter Zo. springen. Lijkt wel weer goed te gaan. Mooi kalm, maar ik Ja, zei... wel, vrij Toch snel. uit koers het Ja. laatste eindje. Goed, inderdaad. En dat betekent dat er echt voor Anneke Broersma joert geen finale plakjes. Zij hier treedt je jongen, dit is minder, dus ze bloedt voorlopig op het 4e plak staan. Isbrand Kalema dan. De volgende daar weer. Ja, zullen we eens even naar die serie van Isbrand Galema zien. Ja, 1890 de eerste sprong, 2059 de tweede sprong. Nou, op het schaansrecord, hè? in die mate, als er dit tros zet, Ja. dan kunnen we nog wat verwachten. Ja, statistisch bezien weten wij wel wat er nog heen gaat. Maar goed, jullie hebben dus toch correct even een oorspeeltje. Daar komt hij. Auke Zielstra voor zijn tweede sprong. En krijgt hem inderdaad nu voorbij het dooipunt. Get correct oer de line van 15 meter, maar dat is in de juniorencategorie net genoeg voor een finale. Namens mij zeggen, nu is er een kettingje gevonden. Dus mocht iemand zijn Wat kettingje kan kwijt zijn, Isbrand Galema? die ligt hier bij mij. De man in vorm. Maar Dus, die Friese leiderstrui stevig om mijn schouders. ophalen hier. Kan hij nog verder als die 2059? De jacht was al Ziet er over weg tijd goed dat uit. de Het rest gaat nou wat te vlug. aan voorbij is. Nee, Dat hij viel het. erbij komt. Nee, het vuurwerk, als er nog wat in gedachten had, dat zullen er meenemen naar de finale. Nog even niet Ja. verder. 2059. Sowieso een heerlijke afstand om die op te richten, hè? 2059. Dat is Anneke Broersma, 12 voor de overige finalisten straks een prachtig eikpunt. Gaan we verder Ben ik met wel heel benieuwd wat Marit Marit van der Wandel doet, hè? Dat hij een goed antwoord heeft op die 1588 van Tessa Kramer. Beide dames komen van het Huidenskip. Zie je zo'n werkzet? Ze moeten onder de bak en dat, nou ik zeg dat gebeurt de laatste weken wel vaker, maar deze afstand is nou echt serieus, 1588. Maar wel het feit dat Tessa Kramer zo Dus, ver springt en dat er dus... Ben benieuwd, jongen de eerste 2 pogingen van Marit, afstand, zit ik er eigenlijk net toe in zetten. dat ze dat dwang giet, is nou net dat wel in ieder van de 2 finale sprongen. Maar goed, Want ik denk dat het schaansrecord er nu ongeet. Ik heb dat vermoeden, zegt je zo'n 20. Als je hoe goed zij in de stok zit van de jongen, springt goed in. en wat er hier mogelijk is, dan denk ik, Marit, dat moet toch makkelijk kennen. Gaan we zien wat haar Maar je moet het wel even, het moet even gebeuren. Isbrand Galema. Ah, de gedreven niet op het gezicht is duidelijk, hè? Prachtig. Tredersprong, nee. Ze viel het al. Hij gaat direct door zijde. Naar rechts.
Nou, dan moeten we dat toch wel een verrassing nemen, want Staan. dan moet ze het vuurwerk bewaren voor de finale. Dat kan alsnog wel. Maar dan is ze in de wedstrijd toch weer een keer verslaan. En nou terug clubgenoten Tessa Kramer, maar die keurige 1588, dat dikke nieuwe persoonlijk record. Ik denk ze jongens goed bezig. Jij hebt nog een beeldje Riemer durkt. Knal. Krol. Kral, sorry. Want hij is familie van de Wolters, heb ik hier. Jazeker. Goed in stap. Riemer durkt. Jurus. Ja, Oh, daar komt er aan. Daar komt er aan. Ja! Maar het eerste is in leven. Oer de 18 meter nou. Het ziet er al een skofje onder komen. Geweldig. Het is een krachtpanzer. Het is een lang eind. Hij is haast lekker breed als het er lang is. Ik heb van cement Frederik, hij is vernipt naar Paken Riemer Wolters, die ik heel lang leerd heb. Zo wat ik van de leerpartij beschutten heb. 1831. Mag ik de handen op elkaar voor Riemer durkt. Zo, 18 meter, Ja. 31. Jongen, dan neemt hij echt de leiding oer bij de juniorenklasse. Prachtig naar PR, prachtig naar je leider. En ik denk een blije Paken Riemer. Ik hoor de livestream hier. Dat ook kan weer. het missen. Houdt mij gewoon Dus, de hele tijd hier. Goed bezig, wat een heerlijke wedstrijd. Hè? Ik bedoel, Hartstikke leuk. Ja, we zijn los, hè? Zijn er Het bij Rijn Riemer PR's. Durkt Krol. Hier komt Freek Kramer. Kan Nee, hij die nog had mee het naar de net. top 5? Nee, dat gaat niet gebeuren. Joert geeft de eer naar zijn zuster, Tessa Kramer. Daar dus te wagen. Ja. En Freek Kramer, Ja, zo net zaten we Joert echt weer in. net in de Dus, buurt van de en toen finalisten. was Stuart zo van, nou ja, vind jij er nog wat aan? Nee, ik vind er niet zoveel aan. Maar nu is die wedstrijd helemaal los en helemaal opengebroken. Dus we zijn een stuk blijer. Nou, als ze dit En zou nu wat hopen we ook trolloeken. als publiek, want je komt natuurlijk wel... ja, Frederik Kramer liet het doen. Wat zit er dan? Denk ik dat een janteerde Nauta Frederik Kramer voorbij gaat in het klassement. Dus die wil een stuivertje wisselen, plak 5, plak 6. Goed. Zoals iedereen wat met je eigen klassement, met je eigen wedstrijd bezig op samen. Dus daar nu aan de leiding. te zeven. 1831, derde plekje. Maar de vrouwen dan? Spits staan. Ik het name, dit, met name het thuispubliek hier natuurlijk. Graag mooi hebben we naar de finale, Femke Rispers. Maar de tweede positie, dat is nog steeds die 14-0-3. En dat is een AR van Sigrid Bokma. Het klassement. Als iedereen het kent, overigens, is het wel Femke Rispers. Persoonlijk record, dacht ik van oer de 5, wat zeg ik? Ja, Oer de 16 meter, Jazeker. 16 meter, jochentje. Dus als dat- famke zijnde, hè? ja, Dus die ken het in potentie wel. ja, Maar zij ja. is inderdaad het Famke die nooit maar dit, de eerste afstand die je hebt. Ja, als Famke. Ook hier weer. Maar dat redt ze nou net op. Nee, de coach hier wat wilde plannen mee had qua Ja. zetten van de polstak, want die stond echt wat te vier. Deze Femke. Dat moet duidelijk zijn. Nee, de plaatselijke favorieten, In het water. die moeten toch al hekje. Want bij de junioren wie het Peter Faber, die mij 16 centimeter op het vierde plak bleef. En Wietse Nauta, die meldt hem dan net in die top 3. Dat betekent dat Minne Smit hele goede papieren had met die Santje 03. Ja. Heeft hem weer, klimt hem weer wat meer. Ziet ze bok maar dan. Dus, Ik vond een knaap die we graag mooi hebben naar de finale, de nummer 4 van het klassement. Een man die het heel vaak die 20 meter grens al passeerd had. Ik de 20 een hele meter al Ja. meerdere keren. daar straks nog aan voorbij kan gaan. Maar Iets wat boven hij de is nog een beetje op ziek 17 naar meter, 27 de vorm die er in het begin van het seizoen hier. staat wel scherp voor hem. Kan hij de 20 meter grens nog een keer om een tikje? Nou, dat slag het hem Joert net. En dan weet Sietse Bok maar ook dat er voor hem Joert geen finale plak in zit. Dat Nee. meegaat die finale. Dan zijn de finalisten al bekend, hè? 61. Ja, Age Hulder is de nummer 5, maar die Santje 61. Op het vierde plak staat op nota Jan Tere Nauta, 1828. Die is sowieso al finalist, maar kan hem nog verbeteren. Tweede plak op dit stuit Nart Bronsma, 1934. Tweede Bart Helmholt, 1992. Ja, dan kan er maar één boven ons staan. En dat is op dit moment Isbrand Galema, 2059. En waar weet wordt hij nog voor een petto had in de finale. Dan een sprong neer kan zetten. Die voorbij die sprong van Isbrand Kalema gaat. En Sigrid Bokma die weet nou dus ik dat de kans op finale grut is. Maar 14-0 rijden. Maar die wil er best nog een beetje bij hebben. Dat zit er ik goed uit, hè? Dat zit er Jurus, goed daar uit. komt zo, hè? Oh, ik zei je, Ja, prachtige ja, ja, ja. sprong. Van
Ja, zeker. Zo, wat is dit? Ik een lekkere wedstrijd bij de vrouwen. Is voor haar ik de beste van het seizoen, denk ik. Absoluut, ja. Want dit gaat ook Ik deed een hoop gedrevenheid in die sprong. Die vrouwen, die fietsen die elkaar naar geweldig niveau daar. Ja, die wordt een beetje gremietig van elkaar liggen. Dus wel, hè. Leuke Dat bedoel ik klassie, in positieve zin. Ja, Dus dat moeten we hebben, want dit is een heerlijke wedstrijd. We hebben 1588, voor haar. we hebben 1549 en we krijgen nog een hele dikke 15 meter notering. Zo, 15 meter 15 12. tolven. Dat is dan de drempel van finale, 15 meter 12. Mijn aanstaan gemiddeld zien we in elk geval de beste wedstrijd bij de vrouwen. Ja, Minne Smit. Ja, ook deze is Minne gewoon weer Smit, een kan die hem hè? nog verbeteren? Minne Smit, netjes. die het echt weer oer de centimeter. Ja, die heeft daar. Hier centje 03 steen. Ik denk dat er hem nog wat verbetert. ja, het zal net volle schelen, hij komt weer aardig in de buurt. Maar wel een keurige sprong, markeert helemaal niks aan. Nou, Tessa gaat het nou te pakken en dan zou ik zeggen met hier maar hoe die 16 meter. Wij zijn wel klaar voor Frederik, want het zijn al mooie sprongen en die hanteerde de auto. Ze krijgt 1828, wat kent die nog? Welke centimeter? Zo het risico nemen en dat moet er nou even bekeken met een dikke plons. Gaat te water. Nou ja, Sil toch tevreden wezen. Hij had zien zesde afstand op papier. Die moet straks Staat stevig in de topklasse, in de top 6. in de finale. En is finalist, dus kan Aas nog 2 keer in actie komen. Nog wat ruimte. Maar we gaan daar dus straks los in die finale met Agehulder. En daarna Jan Terenauta, Nart Brandsma, Bart Helmholt en Isbrand Kalema. Nou, dat lijkt me een prima vijftal in deze finale. Dan zitten de wedstrijd bij de senioren topklasse, die zit erop. We krijgen natuurlijk naar de finale. We krijgen Boa Westert nog bij de junioren, die het de polstok zetten. En we krijgen nog 2 vrouwen in actie. Tessa Kramer, zij stiet kleer. En daarna nog Anja Bergsma. Kan ze nog een keer exploderen? Nou, Nee. gaat ze te vlug hoor. Nou ja, Springt gewoon hartstikke goed. dat is ik helemaal geen ramp. Vrij want lenig, maar, Je kan namelijk maar 1 afstand meenemen in het klassement en naar de finale. En dat is de eerste. En die had ze niet correct opkreeg naar maar eerst 15,88 meter. Dus haar jongen kan sowieso aan de mistikken. Nee, als je absoluut naar het niet. zien hier een persoonlijke record springen. Nou, dan mag je er best een beetje blij mee. Ja, we gaan ervan uit dat we net wedstrijden hier hoeven te wachten. Want dan wordt ze ik wat ouder bij alle respect. Nee, ik zie haar als dat juist. Ja, dus altijd zo met de kaarsprong. Die ziet er altijd wat makkelijker uit. Omdat ze goed gaan. Maar je denk ik bij haar van die kan best de 16 meter ik erop rekken. van Minne Smit. Boe Westert van Snits, hij weet het. Om de finale te hellen moet ik Santje 0 springen. De afstand van Minne Smit. Die er een centimeter bij sprokkelt. En dat dat dit slag hem het net net. worden. Nee. Maar dat gaat niet lukken. Voor Boa Dus dan met derde finalist niet bekend. Minne Smit. Hij gaat tussen strijden aan de finale in Santje 0 Die dekselse Riemer Riemer Dirk Dirk. Krol. die ateliering maar 8 meter en 21 centimeter. Ja. En de Rutger Haastra, hij gaat straks het zware springen. En die moet nou orde op zaken stellen in de finale. Want hij het 18-0 steen. Maar de 1831 van Riemer Dirk Krol, die luidt dus als beste derde in de wedstrijd. Nog 1 vrouw stiert kleer op de batten. Voordat we uiteindelijk zetten dadelijk met de finales. Anje Bergsma van Drachten. Leert in Weensum. Promoveerde van de tweede klasse naar de eerste klasse. Maar had Joert Onota 2 wiertsprongen noteerd. Had een PR van oer de 14 meter, dus het zou kennen. Maar het slag het haar net. En dan is daar ik de eindstand bekend. Of de meesten dus stonden, zou ze naar de finale te beginnen. Nummer 1 Tessa Kramer, 1588 met het PR. Nummer 2 Marit van der Wal, 1549. En ik, de derde dame, Sigrid Bokma, kwam oer die 15 meter. 15-12, dus een prima niveau bij de vrouwen. Ja, absoluut. En, petje af, hoe de dames dat dienen hebben. Mooie wedstrijd, 4 sprongen, goede sport. Op de kleine schans.
de jongens, de middelste stand bij de jongens. Wietse Steensma als eerste. Sowieso, van mijn gevoel, Frederik, ik een vrij vlotte wedstrijd. Het is nu op mijn klokje 26 minuten door 8 uur. Ja, dat is wel vrij normaal, hè? Dat die elders aan beginnen, 2 uurtjes. heeft daar de beste papieren nu. En de finale die wordt Muttingen daarachter omzetten. Starten we met Aangehulder. We beginnen met de famkes, we beginnen met de jongens en we beginnen Isbrand Kalema. bij de senioren. 20 meter. Mooi 50. Aangehulder. Dat zijn de finalisten. Zodra de wedstrijdleiding, en dat binnen jullie de heren Albert Heijns en Remco Veenstra. Dan gaan we. Het is in de Liepers en Liepers decisie van de finale. Kellos. En Satisjen is dat gebeurd, want er is allemaal actie op de batten. Allemaal nog te overbruggen zijn. Het lijkt erop dat de eerste die in actie komt, Inger Haastra is bij de famkes. Kan dat natuurlijk. Nou, Inger die wint de meeste wedstrijd. Zij het op dit moment 4 keer een dooroverwinning bij Hella. Maar jong stiet ze dus op dit stuit tweede en moet ze nog even flink onder de bak. Want we weten Dirk dat de winnende afstand op dit stuit bij de Famkes. En dan ga ik even zien, stiet die op 14:34 van Hanneke Westert. precies 14:34. Nou, dat moet natuurlijk kennen. Persoonlijk record van 14:62. Maar het is ik net een afstand die Inger Sammer even uit het... Ik denk dat op de middelste baten eerst in actie komt Wietse Steensma bij de jongens. Oké, ja. daar ligt En het dat inderdaad. is de jongeman die dit seizoen het vierste weer. Hier kijken we naar Van- Wietse Steensma. Nee. Soms moet er rust Nou ja, hij sprong een nieuw persoonlijk record van 18:42, maar nu komt er daar net in de buurt. Hij had nog 1 finale sprong te goede. Dat brengt dus een die bij Inger Haanstra. Het eerste finale sprong. Kan zijn daar Ja. meteen. Zij geeft natuurlijk op jacht naar die 14 meter, maar dat zit er nou nog net in. En wat ken Aangehulder? Dreiging, Ja, dreiging. die kan maar- geweldig glimmen. Ja, Maar de pols maakt wel mij op derde punt. precies. De volgende daar dan weer Jan Tierenota. Net droog achter de oren. Wat zou het mooi wezen als we de wedstrijdleiding nog zo vier krijgen konden dat we gewoon om de oorlogminuut een sprong krijgen. In plaats van 3 liek en dan weer 2 minuten wachten. Precies. Wij werken er al jaren aan. Oké. Lastige. Want we het zullen is die voor wedstrijd- ons cameramensen natuurlijk echt een drama als iedereen een liek springt en dan weer 3 minuten niks. Ja. Maar het blijkt een tour te wezen in de praktijk. Nee, cameraman Corneille, die moet je er helemaal gek voor worden. Dat ken het missen. Nou, die is in zijn eentje. Ja. Op een Nee, FK dat is- had er nog 5, 6 kamers op, maar echt Precies. dan kan je maar 1 tegelijk verslaan Ja. natuurlijk. Nee, dat Dus moet. ik nogmaals de oproep onder de leppers Gewoon en ik onder de TC's. Jongens, beziek je dat nog een liets beetje van elkaar. Jou iedereen zijn eigen podium. Het is toch volle leuker om in je sprong helemaal te volgen. Ja. Alle eer even en een applaus erbij en dan oer naar de volgende. En dan heb je continu genoeg te zien. Ja. Nee, dat is inderdaad. Maar goed, Frederik liep net via de SAF vaak. Hè, dat is natuurlijk sinds 2 jaar nou. Hè. Dat is 3 jaar denk ik dat je met mijn livestreams komt en dat soort dingen, wat natuurlijk helemaal mooi is. Maar dan moet iedereen niet een beetje wennen. Stel ik het wel. En, Maar ja, goed, het FK door wel 15 jaar. ja, nee, precies. Dat, 16. Dus Eerst Jere Douwe Abma. Ja, die zal ik een geweldig waarom zien op deze jongen. Want zeker. die kwam nog nooit verder als 16 tolven. Want dat noteerde de jong. Ja. Een prachtig nieuw PR. En die staat bij mij maar vlak achter Wisse Broekstra. Ja, blikkinder. Bart Helmholt staat in de wachtstand. als vierde in die finale. Want die mij straks in de finale. We krijgen eerst Jan tegen de auto. Goed lukken en allemaal kloppen. En voordat Jan Terenauta in actie komt, denk ik dat Pietrix Westra bij de Famkes. Ja, daar zie ik een stuk dreiging in die tweede en derde sprong. Die het wel eens wat te wetter ging, maar als dat even beter gaat en die helft de derde punt. Ja, dat bedoel ik, dat bedoel ik. En dan gaat ze toch krijgt Briek. Jammer, jammer, jammer. Bij de Famkes. Een rasrefter. Pietrix had nog 1 sprong om wat te doen. Om die koppositie, die 14:34 en dat had ze in de bouw. Ja. Jan Terenauta. Je weet, als het uit die tweede sprong. Ken die nog progressie maakt? Nee, net een perfect insprong, hè. Ik gleed even. Ja, maar het nou ook wat wegen. Ja. Voor de duidelijkheid, je kan geen afstand voor klassement meer deel zetten.
Het gaat nou in de finale puur om wat de dijtitel wint. En Ja. dan weet iedereen dus van, dan moeten we dus verder als die 2059 van Isbrand Galema. Ja, dat Nou, is, die had goede papieren op dit moment. het is voor een Jan Teer Nauta is dat wel een hele serieuze afstand. Dat leert er net zo vaak. Persoonlijk ook 20-23, dus het keer wel. Wisse Broekstra dan, zou die nou een beetje de knock-out uitdelen gaan daar op de middelste schans? Want maar zegt je, weet hij ik dat de orenknapen in die finale, die jouwt er dan kanske. Zeker Wietse Steensma, die het heel makkelijk ik dat soort sprongen maken. En Douwe Abma, die had al een PR, maar goed. Voor hetzelfde stunt er nog een keer en dan is zegt je natuurlijk ik te dwan. Dus we gaan ervan uit dat de man in de leiderstrui op de middelste scores werd nou op inzoomd wordt, Wisse Broekstra, dat hij nou een vierde sprong. Muziekjes heel te mooi zien dat er in ieder geval een beetje zoiets had van nou jongens, nou is het klaar. Ja, hij leert in wezen ook een persoonlijk record. Ja, dat motiveerde. Maar dat snijden van zelfs helemaal onder bij die fantastische sprong van Wietse Steensma. Die 1842, dat is kansrecord nou de benen in wezen. Dat vind ik belachelijk vier, ja. Dat... Oeh, er zit een vreemde dribbel in, maar hij krijgt hem al op derde punt. En hij geeft roem oer het blauwe baltje heen. Dus hij verbetert de lerende afstand bij de jongens aanmerkelijk. Ik ga ervan uit dat dit een centimeter notering wordt. Ja, en het gemak weer mooi, jongens. Hij gaat naar Vleugel. Ja, zeker. Nat Bronsma is die. En Hanneke Westert bij de Ja. Famkes. Eerst had Die ik gaat eerst. Ja. De liedster. Bij die 1434. Zo. Is dat nog een keer. Zo. Hanneke Westert. Ja. No. Die uitsprong, ja, die vind ik toch ook altijd erg mooi. Die zit lekker in de wedstrijd, Joert. Hanneke moet er iets meer van rotten, iets meer van wurkje dan de orendames, de orenfamkes. Maar Nart Respect. Brandsma. ze komt een heel eind. In zijn eerste finale sprong. Brandsma, naar beneden. Nee. En die loopt hem oerdwas. Naar de andere kant gaan. En kan hem nog net mengen in de street. Dan mag ik een applaus voor Hanneke Westert. Nou, Hanneke Westert, Aan haar eigen afstand. die verbetert haar zelfs. Zo. Nou, 1438. Inderdaad aan de leiding. En dat betekent dat zij 34. Hansen een hele knappe jongen draait. Ja, keurig. gaat dus aan haar eigen afstand dus voorbij. Ja, Wisse Broekstra, 1696, die verbetert hem in die, aanmerkelijk in die jongensgroep. En staat nou stevig onder leiding. 16 meter Ja. 44. Ja, we gaan verder met Bart Helmholt. Ook in deze wedstrijd. Natuurlijk liggen die in elke wedstrijd. Draaien niet de polstokken op, poetsen binnen. Sigrid Bokma bij de vrouwen, Minne Smit bij de junioren 92 kan. en Bart Helmholt. En nu dus richting die 20 meter. Bij de senioren. Bart kwam dit seizoen al tot 20 meter. Draaien 94. toppers. Dus dit is zo'n afstand. Waarvan Bart natuurlijk een erelijst heeft, werd de oren twaalfjappers alleen nog maar van drieën kennen. Nederlandse titels, NWM-titels, Frieske titels net te vieren. Wederom te krijgen. Hij had ze in alle soorten en maten. Opent daarbij die Zelfs volgens mij de houder van 2 keer een zilveren pols. nieuwe leider in de wedstrijd. Dat jullie de strijker achter elkaar weten te winnen. En dan dat 2 keer. Dat is wel uniek natuurlijk. Die binnen net zo volle. Maakt toch wel verschil als je bovenaan ligt. Of Een levende legende. Bart Helmholt. Sigrid Bokma. Der Maar meneer Smit kan linkje je bij mij te beginnen. 31 voorbij, want dat ligt precies op. Draaien vooral dus oer die 15 meter. 15 meter tolf in Sigrid Bokma. En zij zult toch beziekje moeten, anders is Nee, je verder. Bart Helmholt, Ja. dit als eerste. Die nemen we eerst even mee, want Tessa Kramer. kunnen we hier een 20 meter notering beschrijven. Oh, Nou, en Ot dit er nog terug weer. Nou ja, Ot. Oei, oei, oei. Sigrid Bokma, die pakt het moment ik maar even om. Dan hebben we het weer. Binnen 10 seconden waar we het sprongen. Nou ja, dan ren je het risico dat je wat minder in beeld komt. Nou, attentie voor de middelste batten. Minne Smit, de nummer 3, het ontnota bij de junioren. Als hij een plakje opscoren wil, zal hij een meter verder matten als die Santje Fjouwer van de voorronde. De 16 meter. En het gaat natuurlijk om een dijtitel, dan maakt hij 1831. Winnen Smit. Nou, Klimt wel scheef, makkelijk, maar- maar hij gaat uit koers. Nee, de dreiging het er mooi, hè? Ik bedoel, Meneer Smit zo strak uitklinkt.
Mooie lepper van Weesem. Die toen ik goed aanwezig is. Nou, voor de statistici onder u, er weer natuurlijk een wedstrijd in Holland. Daar weer de vierste sprong. Die van Erwin Timmerarens, die kwam in de finale ta 21 meter 0 zoon. Dat is 3 centimeter minder als de winnende afstand in Griepskerk van de vorige wedstrijd Ja. van Isbrand Galema. Precies. Daar weer minder nice voor de Hollandse kopman Jacco de Groot. Die gang de eerste sprong te wetter en is daarna net meer in actie kwam vanwege een blessure. Dus let wel hopen dat dat een beetje meevalt. Want ja, die man die wil je natuurlijk echt op een NK zien in bloedvorm. Want dat belooft op voorhand natuurlijk een fantastisch affiche te worden. Absoluut. Ja, als je juist naar de wedstrijd van 4 augustus in Griepskerk. Ik ben de junioren. Hier Rutger Haastra vorige keer 8:64. Isbrand Galema, de Zuiderstetel, toen 21 bij de senioren. En hier bij Wisse Broekstra, Santje 38. Pietrix Wester bij de Famkes, 4:56. En Marije Rijtsma bij de Vrouwlie, 4:69. Nou, bij de Vrouwlie ging je maar 4:69 net eerst in de prijzen zitten. Dus daar ben we een heel lang verder. Ja, Wat gaat Marit van der Wal doen? En ik nou is er even een oudbakje. nou, uniek beeld. Truien, Friese truien op een schoonzen. Ja, Marit van der Wal bij de vrouwen, Isbrand Galema bij de topklasse en op de middelste batten Rutger Haastra als junior. Ik leeuw dat de vingers wiezen naar Isbrand Galema, dat wil zeggen dat die als eerste gaat en die gaat. ja. Eerste finale sprong van Isbrand Galema. En die had de stok krijgt te 4. Ja, Dat brengt dus bij Marit van der Wal. Die staat in de startblokken voor haar eerste finale sprong. Marit van der Wal, haar eerste finale sprong. Ken die? Nee, echt die weigert te volle. Ja, er is ik niks als te doen als Nee. weigen natuurlijk. nee, maar dit scheelde misschien wel wat te vallen. Ik bedoel, Nou ja. maar goed. Ja, dat mag je goed puzzelen. Ja, je neemt maar wat risico. Rutger Haastra. Ja, die moet ik nog orde op zaken stellen. En Die dat is het echt net wend om Nee. de tweede viool te spelen. Van Rutger Haastra. Maar daar bleef er voorlopig wel op staan. Ja, jongeman Krol die heeft het goed van me kon, jong. Dat markeert helemaal niks hoor. Houdt daar de beste papieren. Maar Eerst standje 63, begon met standje 26, toen standje 63 en dan uiteindelijk naar dat prachtige nieuwe PR van 8,31 meter. Ja, Ja, serie om er al een eentje te halen. precies. Dan verzin je eigenlijk ik wel een duititel. er kan nog wat bij. Jazeker. Ja, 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 ja. En de commentator die hut hem al op, zo van er is altijd rond te Vermeer. Toch niet, joh. Dus, En het is duidelijk dat zit nu in die flow. Riemer Durk daar ik wel zin aan heeft. Dus we wachten Nog jou wel een stukje bij. als dat slag in gaat. 31. Toch een beetje een teleurstellende eerste finale ronde bij de senioren, Frederik. Ja, Fjouwerman kopje onder en net een teleurstellende 16:40. Nee, nee, maar wel de verklaring natuurlijk, want de klapje in aanstaan is gewoon 20,59. En er binnen een protoleppers bij die dat net dagelijks springen. nee, blikje. Dan moet er een product goed gaan. Ja, dat is ook een bloemetijn. En inderdaad, dan moet het alleen wel mooi zitten. En zo lijkt het Joen, een beetje de Joen te worden van wat meer verrassingen. Want ja, wie van tevoren zijn hier Tessa Kramer, die je maar de duititel ervan trok. Het is ik nog net z'n vier, maar de eerste finale ronde die het zo leeft. En wie weet wat ze zelf nog in petto heeft. 1588 dus. Nou, het is al vaak zijn. PR wat dat zien is toen dus verbeteren. En dan was je dat er nog ietsje bij kan. Ja, atletiek had haar goed dien. Technisch een keurige renster. Ja, is altijd mogelijk. En als ze dat koers zetten kennen in die stok, nou, het gaat nou wat uit koers, ze weet het in ieder geval wel droog te horen. Ja, dat is toch haar grootste euvel op dit moment. Maar ze zei al van, als het me een keer slaagt om wolrjocht te gaan, ja, dan had ik een PR. Nou, dat is het kamerjoer. precies. En dat ken ik sabaren op een FK, een NK, waarom net. Ze is een enorme outsider in hier nou. Nou, en ik voor het klassement, dat zijn natuurlijk Joen uitstekende zaken. Die 1588, laten we dat ik net veert, hè. Dan liet je door wel even een Filia Poepie roeken. Riemer Durk Krol. Die is direct te zweven op de batten. Had zijn beste jongen ontnota in zijn vierlap carrière.
1831 staat er al achter zijn naam als PR. Sjocht op zijde, daar staat Age Hulder, die gaat als eerste. Age Hulder, voor zijn tweede finale sprong. Hulder gaat als eerste. Kan hij nog een keer rottelen onder die rangorde? Nee. Dreiging is er genoeg. Klimmen kinderen Ja, wel. het bloed een pracht gezicht hoe die in de stok zit. Maar dan hoop je elke keer weer dat die stok even mooi werkt. En die stiet dan weer justjes te scherp. Daar komt er. Deze Hulder, Riemer, Durkral. Ai, Meer nee. insprong. Kan wel mis bij de insprong. Het is hem vergeven. Nou, Ja, dat gauw nemen we- vergeten. Precies, dat nemen we net weer aan. Even de handjes droeg. En dan op meidje voor de tweede finale sprong. Want er is nog van alles mogelijk. Ja, Nou, dan hebben we alle leppers een keer in actie zien in de finale. En dat betekent dat we de allerlaatste ronde hier in Griepzerk douane binnen. De laatste finale ronde, 5 finalisten bij de senioren. Waarvan we Age Hulder al in beeld zien hebben. En in alle andere categorieën de 3 beste leppers. ja. Inger Haastra die heeft de polstok inmiddels weer in het wetterstingen. En dat is ongetwijfeld toch de grootste concurrent van Hanneke Wester. Met alle respect voor Pietrix Westra, die toen ik er zo drie ging had. Maar van Inger Haastra wit was leadster in het klassement. Maar de meeste duioverwinningen. Maar goed, je ken ik net elke wedstrijd is het feest. Hoewel daar dit komt ze. toch weer goed uitzet. Ze komt weer heeg. Beetje briek. Dus voor Joet zit haar wedstrijd erop en moet ze tevreden wezen maar de derde positie. En is nou de enige die Hanneke Wester nog van haar. En ik zal even zeggen dat haar eerste duititel is dit seizoen. Nee, dat zou dan haar tweede duititel worden. En Pietrix die het er al 12 om, dus die moet het nou onderling uitvechten bij de Famkes. Wieter maar de duititel Joet van Trogit. Jan Terenauta. Ken ik waarom zien op voorzien seizoen ontnota een goede wedstrijd. Santje 94 noteerde er 1828. Die neemt er mij voor het klassement. Nummer 4 in de finale. Ja, en als hij het redden wil, dan moet er een meter bij. Want dan moet er Nart Bransma in Helje. Hoe leek het dit? Nee. Correct net. Nee, de man, het is echt alles of niks. En dan het is een beetje jammer dat het nog steeds correct net slaggend. Maar dat is veel jappen. Dat je wel eens een finale hebt die het vooral een beetje waterballet wordt. Dat is met name het geval bij de finale bij de senioren van de jong. Dus dat is een beetje jammer. Maar wie weet wat er nog komt. We hebben nog Nart Bransma, Bart Helmot en Isbrand Galema. Dus er kan nog genoeg mooie dingen gebeuren daar. Ja, en we hebben nog Wietse Steensma. Die staat nou klaar bij de jongens. Ja, Wietse Knaap. De te klapje aanstaan bij de jongens is niet correct zet op 1696 van Wisse Broekstra. Maar ja, dat ken hij ook. Zeker weten. Had alles bij zit. Wietse Steensma. Laatste finale sprong. Nee, ik zet er Joert net in. Te volle risico. En na die 1586 hebben we. En dan gaat het dus van Wisse Broekstra. Ik werk goed uit van de jong. Te water. En bij de Famkes dus Pietrix Westra die de stok steen heeft. Ja, zij is de enige die nog Hanneke Westert van die dijtitel aanhouden ken. Ja. Ze mooie de duititel, maar fit je 50 op 4 augustus. Pietrix Westra. Tje, En tje. oeh, meters maken. Oeh, is het weer Te briek. spietig voor haar. Te vier uit koers, maar dit zag er wel weer mooi uit, hè. De hechte hier ze wel, maar de richting die werkt zien haar. Van de kanshebsters. Ja. Hanneke Wester, zij pakt haar tweede dagtitel van. Het is juist ik bij de Famkes dat het toch een hartstikke interessant seizoen is. Hè? Want Hanneke pakt nooit haar tweede duititel. Pietrix heeft er al 12 won. Inger heeft er 4 won. Er zijn nog een paar die het 1 duititel won. Hè. Dus nee, dat kan een heel leuke FK worden. Narton. Ja, hoe komt het bij Nart? Ja, hij won toch de laatste 2 wedstrijden. Ja, Maar een 21 meter sprong en een dikke 20. En Joert stiert hij nog maar van zijn douane op Jontje 34. Dat is net meer als het derde plak voorlopig. Maar dat kan samen oors. zeker weten. En komt het eruit, Joert? Nou, Nart Bransma. oh, wat schande.
uit de richting. Ja, en dan is het helemaal mis. Hij liep er goed in de stak te zitten en dan een misgreep. Ja, dan loopt hem scheef. En hij sprong voorbij. Is nou dus uit de richting. En ook naar het brandstof. Jammer, jammer, jammer. Dus op de 1934. En zo blijft hij 2059 van Isbrand Kalema onbedreigd. Nou, Douwe Abma van Hommerts. Lept bij Driels is de nummer 2 bij de jongens. Verrassing kan zorgen. Dan krijgen we weer even een Lepte dat na je persoonlijk record van 16 meter tolven. dagwinnaars. En had nou nog een bonussprong in de finale. Ja, om die dijtitel hier te arresteren, moet hij eigenlijk 20 meter springen. De middelste schans bij de Dat Bos. zou wel een hele goede prestatie wezen. Kan hij wel missen, Broekstra. Zo, zit wel lekker in de stak, maar hij kreeg hem net op de punt. Boven West het. Maar hij had Wat is natuurlijk een prachtige prestatie leveren. Hij wint hier een zilver met een persoonlijk record. En dan had je hoe dan ook een hele goede wedstrijd. Ja. Nou, de winnares bij de Famkes is deze Hanneke Westert. Nou, geef er een applaus. Want Keurige sprong. Ik kan even om jou te sluiten. 14:34 en 14:38 in één wedstrijd. Nou, dan had je de titel je wordt echt verzinnen. Absoluut. Keurig dien. 17 meter 38 is voor hem met 1 dagtitel. Nu dus de tweede is binnen. Nou, de eerste batten, daar zal het erom spannen. Want als er één man is die het vaker over die 2059 west is, Ja, dan is het de man die daar klaar staat. Bart Helmholt. Maar achter hem Isbrand Galema. Die beiden die zullen hier uitmeidje wat de dijtitel hier pakt. maar Bart heeft volgens mij dit hier nog maar 1 keer verder sprongen dan die afstand. Ja, hè? maar dat weer wel 20 jaar Ja, nodig. zeker. Helmholt bij de En zit het erin? Nee, het zit er net in. Hij veelt het. Nou, hij zal net helemaal ontevreden wezen, want die 92 is heel aardig. Tweede plakje, hij pakt weer meters voor het klassement. Ja, nee. Hij. Maar de dijtitel, dat leidt Joert boeten zijn bereik. Is het mogelijk? Ja. En ik dacht even, misschien is Isbrand de Leedsbeatsie. Toen betiert hij voor hem wist, maar uiteindelijk, hij stiet er jong gewoon weer. Dus nee, daar hoeven we net doorheen te zitten. Ja, even ter illustratie. Bart helemaal springt je Joert 92. Dat is voor hem een dikke klapper in het klassement. Ja. Isbrand Galema schreeuwt een 94 aan. Ja, die had er dus als, ja, Dat is zijn minste. precies. En dat zegt iets over de enorme klasse die hij dit seizoen zien liet. Hij heeft mij aanstaan het beste Ja, nee, seizoen uit zijn carrière. absoluut. En ja, en ik denk dat we het laatste nog net zien hebben. Hè? Nee. Er zit nog meer in. En ja, ze is 5e dagoverwinning alweer. En dat van een jonge wedstrijd. Ziet ze Bokma won de 2 en dat Bronsma won er dus 2. Sigrid Bokma. Kan die nog wat zien laten in de finale? Nee. Er komt niks meer bij. Nee, kopkonder. Een podiumplak. Keurig 15 meter sprong, 15 Ja. tolven. Dus zij had naar behoren presteerd. Maar er weer een nieuwe 2 die het even justjes beter win. Maar nog dikkere 15 meter sprongen. Ja, Dus Broekstra. De dagtitel is binnen. nou, Hij misschien- weet al dat hij de dijtitel had, maar Precies. Wat hoger willen zeggen. 18 meter. dribbelt ze erin. Ja. Zo. Dribbelt ze erin. Nou, ja. Nee, daar blijft het bij. Te water. Maar geef een applaus. Wisse Broekstra wint bij de jongens. Hij wint Met 16 eigenlijk meter. haast elke wedstrijd. Maar in zijn eigen wezen, Nee. ondanks een PR, wat het tweede. Ja, De juniorenfinale. En dat is voor de competitie alleen maar goed natuurlijk, dat rekkers even een oren in dit. zeker. En ontkropen. Dus bij Nou, de dames. Isbrand Galema, dat scoresrecord. Dat moet toch nog een uitdaging wijzen voor zijn broer. 21 meter 16. Ja, Zij is hier alleen. Een mooie kleurtje. Blijft het in een familie? Nou, sowieso, want het is of van Anne of Isbrand neemt het hoor. Hele verre sprong.
Of past dat even niet? Sjurres. Wat gaat Technisch Mooi, een hoor, prachtige loop. Tje. Weg hoe het Nou, doet. nou. Zit er weg hoe het doet, ja. En dan kind er nou naar de topketa. Hij slingert hem eruit. Zo. Wat een serie weer, maar toch een liep beetje uit koers. Ja, dan zie je het. Ik een misgreep Juist. in. Als dat net gebeurt weer, dan is hij in van de meter de dik oorgeven. Maar 59? even de voeten los. Hij is de klapje mooi, hè, dit seizoen op nota. Maar ja, wordt weer heel makkelijk. Heel fier. Een dik verzinnen winnaar hier in Griepsjerk. Ja, dat onderstreept er nog even. Hij pakt hier Daar zit geen maat op. de dagtitel en ook weer winst. Tje. De felicitaties van broer Arne. Dat vond ik in wezen zo mooi toen zei Isbrandje mee van, goh, nou weet ik wat Arne vielde. Precies. Toen dat filmpje, hè, dat wat meer dan 100 miljoen keer bezongen is in Ja. Amerika van die Friese titel van Arne. En dan Precies. weet ik wat hij ongeveer field had. Zij is het echt vanzelf. Ja, weer een oor ambiance, dat weer op een FK, met een volle bult. Maar dat gevoel ontnemen ze hem niet meer. Nee. Nou, ik ga het hele jaar zijn dat scoresrecord. Dat gaat er nog wel even om. Krijg ik gelijk of net, dan gaat het nog even om. Maar het van der Wal. Nee, het wordt hem net. Oeh, krijgt de volle wegen. Ze krijgt hem net op de punt. Wielst Isbrand Galema aansluit met een keurige 9 meter 85. Ja. Eerste dagtitel. En dan kunnen we echt melden dat bij de vrouwen Ja, voor het eerst een nieuwe winnaar komt. Want Tessa Kramer, die dit seizoen begon in de tweede klasse, die pakt nou haar eerste dijtitel. Dat is alweer mij dat prachtige persoonlijke record van 1588. Ja, die verder sprongen, die titels, de Friese titel, de Nederlandse titel, daar doe ik ook en daarmee dat ze dat keurig. Want Marit die wint 6 wedstrijden. Marije Rijtsma wint er in, Maureen Poijs wint er in. En nou dus ik Tessa Kramer die er hier op haar naam zet. Ja, dat wordt interessant voor de boekmakers. Precies. Waar pakt het FK? Nou, dat kan nou letterlijk alle kanten uit. Er zijn outsiders, dat is duidelijk. er nog wat omheen. Minne Smit. Ja. Bij de juniorenfinale. Kijken naar Binnen Smit. Kan hij richting die Klimmen kinderen wel. Ik heb nou ik aardig gejocht, alleen hij krijgt net genoeg tijd. Nee, hij bloedt op het derde plek staan in de finale. En eindigt dus op Santje 0-4. die daar het laatste woord heeft. Want we doen Het is natuurlijk medio augustus, maar je zeg ik al, ik kan nou nog prima leerd worden, maar moest ik net nog een kwartier, 20 minuten later wezen, want dan wordt het te donker, te Het gevaarlijk. wordt al aardig skimmeriger. En het laat je de keurig in de BM, dat is ik prachtig, dat jouwt een beetje skaat voor de warmte, dat jouwt een beetje beschutting voor de harde wind. Maar ja, het te donker wordt, is het ik vrij gauw donker. Dus Tessa Kramer. De verrassing van de Jonne kunnen we wel stellen. absoluut. Ja, dan Pakt haar eerste dijtitel. wat breder. Scoort een dik nijpersoonlijk record van 1588 maar liefst. En had nog een finale sprong te goede. Misschien dat zij dan wel eens kans kan pakken kan, waarom niet? Zegt hij zo aan het worden. Van vandaag Tessa. Nou, het zit er lekker goed uit, hè? Het ziet er weer heel mooi uit. Jongen, die had echt een prima serie. Gang alleen nog een beetje het koersen blijft, maar pakt hier een geweldige dijtitel, met een PR en rottelt onder door van de gevestigde orde. Ja, mooi. Ja, want ik deze sprong, hè, jouw twee jongen. Ze is gewoon echt goed bezig. Super goed ontwerpen. Mooie wedstrijd. Super wedstrijd van Tessa Kramer. 15 meter, 15 meter. We krijgen nog 2 sprongen bij de junioren. Tessa Kramer. Want helemaal meer is Tessa Kramer de verrassing van de jongen. Maar als bij de junioren natuurlijk Riemer Dirk Krol. Maar de dijtitel in de huis te giet, dat ken ik duidelijk bij de verrassing in de Absoluut. scroll, joh. Ja, En dat zou voor hem natuurlijk met het prachtige nieuwe PR ik een geweldige stunt wezen. Maar goed, de leiderstruien, die ben al hier in de was. Bij Rutger Haastra. Dat is, hij had er dus strijden, denk ik. ja. Ja, en had je dus je eerste sprong 4 binnen, in ieder geval 18 of jou, die ging er nooit 3 keer te wetten. Dan heb je nog een 5e sprong, de laatste sprong in de finale. Ja, dan moet er toch even een overigens ik keurig shirtje, jongen, van de nieuwe haatsponsors. Dan weer aan voorbij te gaan. En als jij dat de derde en ik 4 springen kan, dat is de vraag. Hij moet dus richting die afstand van
18 meter 31. En dat dat zit rijdt er er net op. net in. Nee. Ja. Nee. En dan staat er in te stralen daar op de batten daarboven. Want Riemer Dirk Krol die pakt hier de dijtitel bij de junioren. Met een prachtig beer van 1831. En hij had nog een sprong te goede. Ja, Rutger Haanstra is natuurlijk ook maar een mens. Wint het gros van de wedstrijden. Maar moet nou toch even belies aan. Ja, in principe is het zo. Rutger die won van de jonge wedstrijden. De Sois, Peter Faber won erin, Wietse Nauta won erin. En nou dus deze Riemer Dirk Krol die er in pakt. En dat jouw Terricon bij zijn FK, bij zijn NK. Er is van alles mogelijk. Kunnen we misschien vast de eindstand nog even herhalen in de orencategorieën, want die ben alle gekleerd. Ja. Te beginnen bij de Famkes. Daar is eerste one Hanneke Westert, 1438. Tweede plak Pieter X Westra, Burgum met 1404. En de derde plak weer daar voor Enger Haanstra uit het Heidenskip met 1349. Bij de jongens denk ik de eerste prijs naar Wissebroekstra met 16 meter 96. Tweede, het vaak zijn, persoonlijk record, Douwe Abma 16 meter 12. En de derde prijs is voor Wietse Steensma met 15 meter 86. En dan zien we dat Riemer Dirk dwaande is met zijn laatste finale sprong. Hij weet al dat hij de winnaar is bij de junioren. Had een PR-liept van 1831 en komt er nog wat bij. Riemer Dirk Krol zit weer makkelijk in de stok. Gaat nou toch wat te vlug hoor. Maar hij wint hier in Griepsjerk bij de junioren. 1831. Hij verslaat de Frieske leerderstrui van Rutger Haanstra. Die liepte 1804. En Minne Smit wie daar de nummer 3 met Santje 04. Ja, prachtig die in. Bij de vrouwen lieve het al zijn, Tessa Kramer de winnares, 1588. Marit van der Wal op de tweede positie, 1549. En Sigrid Bokma, zij werd keurig treden met 15 meter 12. En dan blijft er in een categorie oer en dat ben net de mensen van zelfs de haatklasse. Daar heb je de titel. Alweer, nee, Isbrand Galema. Hij wint hier met 2059. Tweede plak is er van Bart Helmholt, 1992. Treden we naar Bronsma, 1934. Jan Teerdenauta van Driels, die wordt vierde met 1828. En Age Hulder is de man die als vierde in de finale kwam met Santje 60. Dan hebben we hier een aardige lieperijsjong op Griepsjerk, maar ik zie ze met een tal leuke, nieuwe, frisse winners. Ja. En dat jouwt moed voor de toekomst, want we krijgen Zeker. nog een paar leuke wedstrijdjes. Hè? Ja, het is sowieso beer interessant. Voor de finale, moet ik jullie eerlijk zeggen, die voel ik teleurstellend. Er zitten wel wat dreigingen in de soort sprongen, maar hier hebben we toch misschien wat meer van verwachten. Ja. De wedstrijd op zich, met name de vrouwen, ijzersterk. Mooie persoonlijke records van de Unic, Fjouwenstiks. Dus er is zeker mooi liept. Het weer een mooi schouwspel, een mooi gebeuren. En ja, het ken ik net altijd, hè, dat het in de finale nog echt veel op vuur komt. Dat heb je een beetje mist. Maar we hebben ook prachtige en hier en daar denk ik hele verrassende winnaars. Dus het weer een mooie liepje, dacht ik, Frederik. Absoluut. Nog 2 reguliere wedstrijden staan er op het schema voordat we ons opmeidje kennen voor 5 september het Fries kampioenschap in Weensum. Waar is die jongen? Dan is het eerste klasse circuit in Boetenpost te vinden. En orenweken zaterdag, orenweken sneeuw zat je willen. Dan binnen we in Drielst. Nee, die wedstrijd. Dan komt er een promotie-degradatiemoment. Daar we het opmaken welke leppers haar plaatsen voor het FK. En dan weten we zo starig gewoon hoe de competitie eruit komt te zien. Voor nu, hoe ik ze bedankt voor het zien. Willen jou alles nog eens een keer waarom zien? Dan kan dat via Omroep Friesland YouTube kanaal. Kun je de hele wedstrijd in zijn geheel op je gemak nog eens waarom zien. Voor jou zeg ik bedankt. Ik namens Hendrik Murk Haanstra en graag ont de volgende keer.
even een foto aan het einde. Ja, dat je dan wel even zegt van, nou ja, even een foto. Even...